Flyers versus Bulldogs Ligier. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien Live. Zo nemen we het echt wel leuk dat je erbij bent. De komende 3 uur in ieder geval een heel soort muzikaal vertier. Zo neem ik het maar. Jong en oud, alles terecht elkaar weer in deze aflevering. En natuurlijk gaan we hier ook weer zijn eigen vlogster. Regina, die maakt elke week een mooie vlog. Publiceren we op youtube.com/Noorderwien. Op de Facebookpagina op alle mogelijke manieren. En we laten hem voor de mensen die er van een beetje beeld beha. En nog even, Sjen. Regina. Hi. Eerste reactie. Juventus. Nou, precies. Nou, ik ga helemaal niet mijn voetballing. Dus dat is heel jammer. Ik ga heel wat oors. Want we hebben een topartiest. Als eerste natuurlijk in deze live-uitsturing van Noorderwien Live. En dat is Nayeli. En dat is mijn zoon. Fantastisch. Dus ik denk, nou, schiet, dat zit ik even. Je zit een hele grutske mem dus. Ja, ik ben er zenuwachtig van. Ja. Want het is die... Maar daarom dacht ik begin maar even met voetbal. Ja, nou ja, nee, maar... Nee, de spanning is wat daar. Ja, nou, ik ga hier ontzettend zin in, want ik ben ontiegelijk grutskappen natuurlijk. En nou was het word ik weer emotioneel. Dus nee, echt weer. Ik vind het fantastisch dat er je zit voor zijn examenproject. Een hele mooie promotie. En ik ben super grutskappen. Ik jij op mijn microfoon een beetje raar doet. Oh, ik ga naar de muziek te praten voor straks. Blijven. Jordi, leuk dus de best. Mijn microfoon doet raar hoor. Ik vind de techniek. Stel even snel de band voor. Nayeli, dit is Inge de Vries. Ja. Hoi, hoi. Dit is Max Nowak. Ja, hoi. En dit is Joris Pieters. Ja. We praten straks, Piet. Vol. Mijn microfoon werkt net goed. Dus ga lekker spelen. De studio is yours. Ja, dankjewel. Oké. Nayeli. Hey, listen up, I like to wonder. I've been wondering all my life. Now I fear if I wonder too much, I won't make it in time. Hey, listen up, I like to wander off and make a road as I go. 'Cause after all roads lead to Rome, the other thing is time goes on. When will I ever get there? Will it be a sign? When will I ever get there? Will it be a sign? Hey, listen up, I think I'm at the spot. Now I can find a living soul. After a while, my feet got high. I guess I better wander on. Hey, listen up, I wanna be at the top. But there is just so much that we got to do. I guess I better wrap it up. I guess I really need to move on. When will I ever get there? Will it be a sign? When will I ever get there? Will it be a sign?
Dat was Wonder. En dit is Shelter. Around you now for quite a while, for all the things I see could be your fantasy. I see the things you're afraid of and the things you wanna be, and I know that just sometimes you're not really willing to see it, but damn, you're a dream. If anything comes in between, I'ma smack it on its knees. Nothing's able to give you from me. It's funny, I never thought I'd be so close to somebody now. Sometimes you're under, I know sometimes you're down, or out alone and just don't show your mind is filled with doubt. Cause so is mine, and so is everyone else that's around you. The good thing is you got someone to talk to. 'Cause I'm right here and I won't ever leave you. Got open arms ready to receive you. You gotta give it to me. You won't get harmed, you will see. Thank you, thank you. Down and confused, you got nothing to lose. You got so much to plan. Don't bring yourself down, it'll all come around. And cheesy as it sounds, it will. 'Cause when I told you I was drowning, left underwater, I still feel the way that you held me and made me forget all the hurt.
wash off? Or will it be enough? All I need some love alive. And I told you I was drowning, left underwater. I still feel the way that you held me. You made me forget all the hurt. Dank jullie wel. We waren naar jullie. Prachtig mooie band. Jonge talenten, bij jou is graag de kans hier in de studio. Jordi, mijn microfoon, als het goed is, doet het weer een stuk beter. Dus nog even uitgebreid praten. Hey, Nadjeli, nog even hoe de namen. Wat ik weer moet googlen. Dat bestaat nog steeds liefde. Ja, Daar komt het ook bij, of niet? ja, ik heb grote interesse in de Amerikaanse cultuur natuurlijk. Ja. En dit komt een beetje uit de Indianencultuur, hè? Klopt inderdaad. Het is oud-Indiaans. Om specifiek te zijn, Zapotec heet die taal. Okay. En het staat voor liefde en licht. Dus ik vind dat wel mooi om te zeggen van, wij zijn Nayeli. Ja, prachtig. Hoe vind je die interesse? Bist daar heel fanatiek mee bezig? Of pikst het ze nou anders mij bijvoorbeeld om in je teksten te verwerken? Ja, ik ben natuurlijk ook fanatiek boogschutter en zo. Dus Ja, dus dat het al een echte Indiaan noemen, zeg maar. Is de boogschutter mij of net? Nee, Oh, nee. mag niet meer. Nee, ik dacht dat het gevaarlijk wordt, dan mag ik mijn header kunnen pakken. Maar nee, dat doet dus net. Goed zo. Hey, je is nog studeren. Ja joh, ja. Dat klinkt leuk, maar ook een beetje eng. Want dan denk ik altijd, oh jee, en wat dan nee. Ja, of ja, wel. Had je al plannen of net? Nou, we gaan natuurlijk elkaar door met de muziek en zo. En steeds een stapje beter worden, steeds een stapje groter. Wat ga je doen met je project? Nou ja, ongeveer deze muziek. Dit zijn ook nummers uit de set. En ja, we spelen een dikke concert in de Neushoorn. Aanstaande dinsdag is dat, 19 maart. En we spelen dan in deze samenstelling ook. En speelt ook nog een andere jongen in ons voorprogramma. En ja, dat gaat gewoon hartstikke te gek worden. Hoe gaat het bij een oorstudeerproject? Dan ben er nog onderwijzers en die staan dan in de zaal. En heel ingewikkeld te zien met briefjes en cijfers en dat soort... Nou, meestal staat Willem gewoon met een biertje, toch? Oh, Willem de Beeld. Ja. Ik bel hem wel even kennen. Dat mag school niet weten trouwens. Nee. Ja, nee, want dit is ik zou voorbij. Maar, en dan krijg je de cijfer en dan? Was er nog scripties, crew en dat soort dingen? Of best dan clear? Hoe zit dat, Max? Ja, hoe zit het dan? Ja, school. Hij is ervaringsdeskundige. Nou ja, we bellen elkaar af en toe even van, goh, Hoe zit dat daar? hebben we morgen ook les of hoe zit dat? Best wel van plan om trot te studeren. Ik bedoel, Academie voor Popcultuur misschien, of wat oors? Daar ben ik nog niet helemaal over uit. Ik ga in ieder geval zeker verder studeren voor mezelf als muzikant natuurlijk. Maar, Bottom line is, maar dat zei de Stuve Kekleven, is muziekmeidje. yes. Het liefst in deze formatie. Ja, het liefste wel natuurlijk. Maar goed, ik ken de muzikanten, die zitten in een heel soort orenbands. Ja, dit zijn niet zomaar muzikanten. Nee, dat ben wel hartstikke goeie, maar daarom heb ik hele drukke agenda's, had ik het idee. Ja, dat kan soms wel eens een probleem zijn. Of een uitdaging in ieder geval. Ja, plannen is een uitdaging. Ja, altijd. Tiziano, hoe laat begint het? 8 uur begint de avond. En daarna is gewoon erom met de muziek, dus dat betekent dat ik die gewoon weer uit moet gaan, hoe een tijdje? Met een tijdje dan komen we weer langs. You're more than welcome, dank u wel. Dank u wel. Nadjeli, jawel, dames en heren, jou een applaus, geweldig. Tiesje in de Neushoorn dus. Ik praat aan met Berbe de Vries, die zit voor de bar, maar ik ga eerst even achter de bar. Ik denk, zo er nog wel of net kom, ik ga hem toch wel uitnodigen, ik ga hem even checken. Maar daar mijn grote vriend Bolivar, hoe is die jongen? Super. Wie heb je meegenomen? Hamed, uit Tanzania. Hoe spreek je dat uit? Hamed. Hamed, welkom. Thank you. En do you speak Dutch, Frisian? I don't think so. I speak English and French. Stel u de woorden, hè? Nee. Where are you from? I'm from Tanzania. Okay.
but I've been working for so many years in the Republic Democratic of Congo. I've shifted because of war, civil war, for so many years. I'm actually in Tanzania. Yeah, but I'm just moving around Tanzania, Congo. En Holland. Of course, yes. Ja. Bolivar, vertel het verhaal. Nou, wij... In het kort, want je bent de hele middag nog hier. Ja, klopt. Nou, hij is hier bij Wolle Festival waar ik over had. Nou, 31 augustus in Lelystad gaan we dat organiseren. En we zijn gevraagd voor de Dance for Life. Dat is op vrijdag 5 juli trouwens, in Amsterdam. Dance for Life. We gaan er straks over praten. Hey, ik weet niet of jullie het lusten, maar we hebben een Frieske droege worst. Welcome to the show. Hang around. Ik kom ze nu al bij jullie. Bemoei je overal mee. Het maakt mij allemaal niks uit als het maar gezellig is. We gaan even naar Bert de Vries en die mailde me van de week nog. Ze zei, god, wij hebben wat leuks in Snits. Theater Lewinsky. Ja, inderdaad. We hebben inderdaad wat leuks. En het is wat korte termijn. Ik zei, wij maken altijd tijd en ruimte voor leuke dingen. Want het komen de snijden mee al, hè? Ja, zeker. Ja, het is wat kort door. Ja, inderdaad. We hadden over meestal met verschillende culturele achtergronden. En de Miggie, snijden Miggie, gaat ook cultuur. En met name de Frieske, hè? Ja, het gaat over met name de Frieske taal zelfs. Want het is natuurlijk net één taal die overal hetzelfde is. Die is in heel Friesland op heel veel plekken verschillend. Vind ik zo leuk, hè? De verschillende, het Stadsfries, het Woords, het Klaaisk, en haast de eilanden nog. En de Hilpers en nou ja, neem maar op. En, wat praat zelf trouwens? Nou, ik kom uit Koudem, dus uit de Zuidwesthoeken. Ja, dus wij verschillen ik al wat, hè. Dat is de Woordpiek. Hier, zie en die, zaterdag. Precies, dat zijn wij net. Wie net, dat zijn wie net. Ja, is dat zo? Ja. Ja, nou ja, dus snijdt een beetje. Dan komt Sibrendiek van de Frieske Academie. Hij is taalkundige. En hij komt een lezing Jan over de verschillende taaleilanden binnen Friesland. En dat is hartstikke leuk. Er wordt ondersteund met live muziek. Wij hebben Zaken en Leeuwarders. En Jan de Vries. Beeld, ja. En Hein-Jaap Hilarius. Ja, ik beeld. Beeld, ja. En we hebben Anske Smit en die komt Hielpers voordragen in het eigen werk. Dus nou ja, van alles wat. En nou ja, Sibrendiek die zal dus het een en ander daarover vertellen. Het ontstaan en nou ja, hoe het komt dat bijvoorbeeld het Hielpers nog heel erg conservatief is maar. En nou ja, dat kerst natuurlijk als Fries zelfs haast niet iets verstaan. En ja, er zijn toch wel hele grote verschillen onder. Ja, en hij verklaart het een beetje de oorsprong ervan? Ja, hij had het over de oorsprong en over nou ja, hoe de talen precies in elkaar zitten. Hè? Want ik geloof zelfs dat op het Schiermonnikoog er heeft zelfs nog over een naam vallen of zo. Of, ja, dan dat wij gebruiken. En er zitten hele... Verschil men echt wel groot is. Ja. En nou ja, dat is de midjij. Had je enig idee? Hoe ben wij zijn eigen wie, zijn eigenzinnig? Zijn dwarsbongelig hier in Friesland al hier? Dat elk dorp, elke streek zijn eigen ding hoor. Nou ja, Friesen die houden wel vaak de kop stief, toch? Ja, en... ik hoor er wel van. Ja. Ja. Dus wie weet het, dat er wat mee te krijgen. Maar dat jij er wel je snijn. Ja, snijden Mickey. In Theater Lewinsky. Nou ja, dat wordt dus ook begrip een verhaal met muziek van alles dichter. Dus gewoon een hele leuke Mickey dus. Ja, het wordt georganiseerd vanuit Stichting Harmonica. En die stichting die staat voor culturele evenementen met maatschappelijke doeleinden. Dus daar is dit ook iets van. Hoe laat begint het? Het begint om 3 uur. Het kost zo'n 50 in de voorverkoop en onderdoor een tientje. En Lewinsky is natuurlijk nou ja, de grootste huiskamer van Snits. Huiskamer, theater, cafés is maar dus meestal ken. Nooit de tijd, ik lekker even een hapje mooi eten als ze zin hebben. Nou, kijk. Ja. Net stenen maar erin is we dan. Nou, dat is succes, ja. Is dit een make op hemzelf? Of is dit in een regen past? Dan dit vaker door? Nou, als het goed uitpakt, dan ben we zeker van plan het vaak. De eerste keer, hè? Ja, het is de eerste keer. Ja, een lezing, mooi live muziek. En nou ja, eigenlijk een multidisciplinaire midje. Ja. Als je nog net heel bot in die taal zetten, maar gewoon naar binnen, dan is het nog een leuke midje. Of maar je wel een beetje kennis van zaken hebben. Sibren die heeft mij verteld dat hij het uitleidt. Nou ja, net Jip en Janneke taal natuurlijk, maar wel echt de basis. En ik voor de leek leuk om naar te luisteren. En natuurlijk ik vanwege de muziek eromheen is natuurlijk hartstikke leuk sowieso al om naar te luisteren en naar dat te gaan. Hartstikke mooi, dank u wel. Kaartjes via lewinsky.nl. Kijk, dat moesten we nog even weten. Snijden ik dus vanaf 3 uur. De inrin is iets eerder, neem ik gewoon. Ja, nee, de inrin is 3 uur. 3 uur. Jouw begint het programma. Hartstikke mooi. Goed, dank u wel. Herbert de Vries, Lewinsky show op een site voor de alle tien. Als die al kwijt bent, kun je nog kaartjes krijgen. En waar wit vaker dus. We gaan aan zijn staan zo naar het nijstaan. Maar als we toch hoe taal hebben, Bolivar.
Wat praat jij nou eigenlijk het meest? Is dat Nederlands of Nou, thuis ben ik verplicht Nederlands te praten. Ja, verplicht. Ja. Ik heb een Nederlandse vrouw. Ja, nee, maar je hebt natuurlijk... jouw moedertaal is een andere. Ja, Lingala. Ja. En Portugees. En Portugees. Hij is meer Frans, ik ben meer Portugees. Ja. En onderling, wat praten jullie dan? Lingala. Ja. Congolese taal. En dat is Congolees, of lijkt het er dan op? Is er een soort, bijvoorbeeld net zoals in Friesland, een soort onderlinge dialecten nog? Hij is eigenlijk de Congolese Fries. Ja. Want hij spreekt Swahili. Hij komt echt van dat grens tussen Congo en Rwanda. Ja. En ik kom van een andere hoek. Ja. Kun jij in je eigen taal het nieuws even aankondigen? Bon, Motenabino, le lotosa awa, et pas ya monsieur Willem de Vries. na radio ja, tv ja, omroep Friesland. Ja. Bonjour. Bonjour. Tune! Was toch die loot extra zuiver mogelijk jaren? Dan kiest het beste eerst al even stemmen. Op 20 maart is daar een prachtig instrument voor. De verkiezings van Provinciale Steden. Stem voor die loot op 20 maart. Red de bijen en de hommels. Kies partij voor de dieren. Alle kleine beestjes helpen. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Vind jouw vakantiehuisje midden in de natuur. Natuurhuisje.nl. Hallo, Mark Rutte hier. Heerlijk toch, dat geluid van een groeiende economie. Met het vliegtuig op vakantie en dan lekker laag over de Veluwe nog even zwaaien naar die hertjes. Als het aan Rutte 3 ligt, vliegen de vakantieboeings straks veel te laag op Lelystad Airport. Een aanslag op de Veluwe en Noord- en Oost-Nederland. Stop de lawaaiplannen. Stem stil op 20 maart. Ga naar stemstil.nl. Groei! Droom je van een nieuwe badkamer? Laat je dan inspireren tijdens de Badkamer-inspiratiedagen bij Sanidroom op 22, 23 en 24 maart. Sanidroom, de betere badkamer. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azië verder mijn oren in live onder oren optreden van Jori Zwart, de singer-songwriter. Maar eerst het nieuws uit de provincie, verzwaardigen terug Tieten Science. De Frieske Academie in Ljouwert houdt structureel meer yield uit als dat er binnenkomt. Om dat op te lossen wil directeur Smink reorganiseren en zijn 6 banen crossen. Maar om reorganiseren te kunnen had Smink taststemming en meewerking nodig van de provincie. De academie had er in september een reorganisatieplan voor inleveren bij de provincie, maar had hij nog geen reactie op gekregen uit Smink. Wij wachten op dat antwoord. We hebben een poortocht dat het misschien verder verkiezingen nog komen zou. We hopen dat natuurlijk nog steeds, maar dat ligt er net echt op. Zo'n 60 Frieske basisscholen ben je dicht vanwege de staking. Het personeel op de school luidt het werkdeel voor een minder hoge werkdruk en een betere kwaliteit van het onderwijs. Maar lang net alle scholen ben je dus dicht. Een van de scholen die ben je gewoon hinderkennen is de Spreng in Drachten. En daar werkt het master Andries van der Velde. Waar zijn we geen onwerk? We schrijven weer voor de derde keer dat ouders, die moeten op zoek naar of naar oppas, of pakers of beppers. Maar die moeten weer uitzuttelen, er zijn ouders bij, die moeten vrij nemen om de bij zelf op te vangen. En wij zijn er eigenlijk voor onderwijs en voor goed onderwijs. Ik basisscholen de libreien op de gediek is het iepen, maar vol mij alle jaar onpaste lessen. Want de leerlingen krijgen les van heiten en memmen. En dat is oors als normaal, zei de directeur Tjeerd Couperus. Een bioloog aan het woord gaan. We hebben de familie komt nog, cybercrime komt nog binnen. We hebben de deurwaarder gaan over budgetbeheer en dat soort dingen. Dus eigenlijk willen iedereen de onderwerpen die best wel nieuwsgierig binnen. En ja, die misschien wel eens in een boekje staan, maar het is 100 keer mooier als een heid of men dat doet en dat we het in een boekje in tekst lezen. Aleida Norbruis van Oertrup had op het wereldkampioenschap paracycling in Apeldoorn zilver won. De titel ging naar Amanda Reed uit Australië. Die riet daarmee ook het wereldrecord van Norbruis uit de boeken. Norbruis die zeggen zelfs net als favoriete, want door een blessure had ze een min achter de reg. In het voor zei ze dat zal blied wezen zo maar een podiumplak. De 400 meter is de enigste afstand die Norbruis dit WK riet.
Het KNMI was het voor Hudde Winstjetten ont 90 km in de uur en daarom yield ont 6 uur in Friesland code giel. Letter van de middag dan jouwt die Hudde Wien wat del, maar in het noorden van Nederland je bij u dus als laatste. Dan de rest van het waar. De loft is broem, het is wel meer droeg, maar mogelijk ik zinnen erbij. Er zit dus een stevige zuidwestelijke wind, het is een graad olve. Morgen Rijn en Huddewien en dan wordt het ook weer 11 graden. Stem 20 maart voor Waternatuurlijk Friesland. Teunus Piersma, heegleraar en onderzoeker van trekvogels, wiet waarom. Met het opdroeg in de loon van de Ieremaaitijd raakt het Friesland haar skinne winterwetter en de laatste grooide vogels kwijt. Soks moet beter kennen. Stem voor beter boertje en grooide vogels. Dus stem op 20 maart op Liestwa, Waternatuurlijk Friesland. Tineke Klevering. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Inspiratie en handige tips van in Tuin vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. En we gaan lekker terug bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat dit programma blijkbaar een wat rare uitwerking altijd op camerameesters heeft. Die ben altijd te letten. Wie vliegen weekend mijn oren camerameesters alweer. Nou, Abe en Maarten. Jongens, hij moet er wel ik moet je altijd even plegen. Ja, ken je hem net? Ja. Dus ik de volgende, dames en heren, via internet. Ik moet ze er even mee plegen. Salim, for how long are you now in Holland? For now 5 days. Okay. I've been in London, but 1 week and a half I've been in Europe. Okay. Because I was in Berlin, and I spent there some days. Then I came to your country because I love it. Okay. Ja. Okay. Hey, Bolivar, druk dus. Heel druk. Nou, hartstikke druk. Wij hebben goed nieuws, wat ik zei. Ja. Eindelijk. Willem, je hebt ons zo vaak uitgenodigd. En zo vaak gingen wij gewoon bikkelen om een stap verder te komen. Maar bij deze zijn wij gevraagd voor Dance for Life. Ja, te gek man. Hartstikke groot. Maar wat gaat dat inhouden? Wat ga je dan doen? Nou, wat houdt Dance for Life? We gaan optreden trouwens. Ja? Met de band uit Afrika. Okay. Dus zij hebben gewoon een hele band uit Afrika uitgenodigd. Okay. Mijn band, mijn project. Gaaf man. Dat is gaaf. Want wat houdt Dance for Life in? Dat hun doen heel veel. Het is net als World Child, al die organisaties. Ze helpen heel veel armoede in Afrika. Ja. Wereldwijd. Ook in Zuid-Amerika en zo. Tiesto zat er ook bij, toch? Ja, ook. Nog steeds? Nee. Volgens mij niet. En hoe ben ik in contact tot hun gekomen? Ik zat in de finale van Dance Sync. Ja. Dat is een nieuw programma wat wij in Nederland hebben. Ja. En op een gegeven moment werd gevraagd van, zijn er talenten in de zaal? Nou, tuurlijk. Maar mijn hand ging omhoog. Ja. Raar. Ja. En dan zat Gordon, Treintje, 2 dancecoaches. Maar tussenin, daar zat de Red One. Okay. Dat is de producer van Lady Gaga, Inglesia, al die grote namen. Ja. En mij werd gevraagd van, kun je wat laten horen, a cappella, met de microfoon. Gaaf man. Begeleiding. Ja. En dat deed ik. Ja. De hele zaal ging los. Goed, man. Tijdens de finalisten. En toen mocht ik mijn verhaal doen over mijn foundation en project in Afrika. En eind van de show liepen die dame naar me toe. Jou zoeken we. Gelukkig was ik er nog. Ja. Je mag straks het verhaal verder doen. Dat is geweldig, man. Ja, een prachtig verhaal, jongens. Ja, zo komt het 10 uur door. Komen we uit bij de bar. En ik ga naar de dame. Die krijgt even wat drinken. Een hele hard. Joris Zwart. Zat je al een half uur klaar. En op het moment dat ik bedenk... Ik dacht, ik ga net even wat water halen. Ja. Maar... En op dat moment bedenk ik van... Hé, laten we eens een keer naar Joris gaan. Nou, beginnen we buiten adem. Ja. Nou, we praten eerst even een piepvol, noemen we dat hier. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, vind ik ook. Superleuk om hier te zijn. Hoe lang speel jij al?
Hoe lang? Ja, heel lang. Ja. Nee, even een lijstje hoor. Ik was natuurlijk een beetje aan het googlen. En 2010 heb je NH Noord-Holland Pop Live Award of zoiets gewonnen. Ja, klopt, ja. Is het daarmee ook een beetje begonnen of was het al eerder? Nee, nou, ik heb het conservatorium gedaan in Amsterdam. Dus daar was het mee begonnen eigenlijk. En toen wilde ik veel spelen. En toen dacht ik, nou, ik ga me gewoon inschrijven voor wedstrijdjes. Want ja, dan kom je op plekken waar je anders niet komt. En nou ja, toen dat begon bij NH Pop Live en Amsterdamse Popprijs. Ja, Amsterdamse Popprijs noemen ze Sena Pop en L Awards. Grote Prijs van Nederland, nominatie Rabobank Cultuurprijs, et cetera. Ja, klopt. En op een gegeven moment ben je gestopt met de wedstrijden, zo te zien. Ja, zeker. Daar ging het mij ook nooit om. Het ging me erom dat ik ik dacht... Op het podium. Ja, je wil een podium gewoon. En daarna ging het eigenlijk een beetje vanzelf. Dus dat was leuk. Je zit alleen vandaag. Speel je altijd alleen als singer-songwriter of ben je wel met bands op stap? Nou, dit is vrij uniek nu, want ik ben veel aan het spelen met mijn band. Ja. En dus het is nu weer even strip down, weet je. Back to basic. Ja, back to basic, ja. Zoals je het schrijft. Dat is altijd wel weer spannend. Ik ben wel heel benieuwd. We gaan straks verder praten. Als je je adem terug hebt, dan wou ik je vragen om lekker 2 nummers achter elkaar te gaan spelen. Welke ga je doen? Ik begin met Gené, dat is van mijn vorige album. En daarna New Green van een nieuwe EP die net uit is. Gaan we straks over praten. Volgens mij is dat een live EP ook nog. Dat klopt, ja. Het mag alleen maar live gespeeld worden. Ik ben er heel erg voor, absoluut. Noorderwier live. Live in Noorderwier, mensen. Joris Zwart met een Y, zit ik er maar even bij. Live in Noorderwier. Dank je. Janae, is it still okay? I wanna know what you thought, fight what you fought. See how you saw, or is it all just piffle? Stuffed with the revel of your dreams, all that we see or seen. Letters on letters from the old machine. Well, you're the real go-getter, I believe in scars. The heart of the rebel, truth of the matter, did it matter to you? Janae, I wanna celebrate spring early in the fields with the dew on my skin. Coffee to my lips, stepping on the table with my fingertips. We're okay, today is another day. I keep holding on to you. Oh, I keep holding on to you. Janae, oh, what is art if art is us? It's a cultural thing, maybe a misunderstanding. Honesty, magnitude, the truth. Can you find in me what I lost in you? I fake a smile, or you will hear that on the end of the line. Your lonely eyes are just like mine, and it's a matter of time. Hurry home, I keep a hollow hope to the dial tone. I keep holding on, I'm holding on to you. Oh, I keep holding on, I'm holding on to you, to you. Janae, we're in the heart of the game, now grow from the rocks, from the green, from the pain I fight. Because I crave to endow the moment, the past, the future, the now morning. He said, find the right light when you paint. Dig inside, so I give in to my vows, to my sin. I'll cut the grain to harvest you. Janae, oh, let's try to regain. Now I don't believe in the end of this game. I live not to be safe, to be right. It's all or nothing now. Oh, we never mind. Give me a wave I can ride now all the way down to her back with the tide, love. Oh, don't you think it's enough? We're nowhere together if we can't praise what we've got. We can't praise what we've got. Oh, I keep holding on. I'm holding on to you. Oh,
Dankjewel. Thanks. Ik zet even een capootje op. We hadden een beetje een monitorprobleem. Mag mijn zang nog een klein tikje harder? Right. 1, 2. Ja, prima, dankjewel. Young girl, where are you headed in this our world? I see myself in your eyes. I know of many places you need to go to learn the ways of your mind. Keep up with every step that you take. Don't run, you'll only miss what you might treasure. Small pleasure on arrival, it's the journey that you will remember. We are still beginning, no green on the vine. We don't know the answer, but do you? We are still beginning, boys before the line. Oh, we don't know the answer, but do you? Speak out, don't hide behind your mistakes. Be proud that now you found a new way. Let go, set free the bird of the past, 'cause something caged could never last. Oh, this is where we go, we'll go, oh, we'll go when we know it. Here's to never knowing. On arrival, it's the journey that you will remember. We are still beginning, no green on the vine. We don't know the answer, but do you? We are still beginning, poised before the line. Oh, we don't know the answer, but do you? Yeah. 'Cause something caged could never let. Ooh, yeah. 'Cause something caged could never last. Mm-hmm. 'Cause something caged could never last. Oh, we are still beginning, no green on the vine. We don't know the answer, but do you? Dankjewel. Joris Hart, ze mag even, inderdaad even omprikken. Dat ze echt letterlijk met de gitaar. Ja, dat geeft niks. Het is een live show en dat jet er ik zeker bij. Nou, je live EP komt eruit, dus waar ze even nu praten. Maar eerst maar even alles omzetten. You were streaming live? Yes, of course. Okay then. If you're back home, you're a musician or organizing festivals there? Are you busy with the music over there? Actually, let me surprise you with one thing. Okay. The 15 years I spent in Goma and DRC, I was working as a radio and TV presenter. Oh, serious? Okay, so I can go home and you can do the show this afternoon. And what kind of show did you do? What is making me happy, among the music show I had, there was one called 30 Minutes Live, which means 30 minutes live. Okay. So I was just inviting artists like this, they come and play live. So I'm really happy to see the show like that one. So big up, man. Okay. It's a big thing. But you're not doing that anymore? In Tanzania, I'm not doing that anymore. I'm just working in tourism industry. Okay. But I can still run some projects about music. That's why I've been traveling to Goma, because Goma is it's a city which has a lot of artists who I saw growing up, and I hoped to grow up
So they still need my help. That's why I'm still in the music industry. Wherever I go, I'm just taking opportunities and take important contacts to help artists from the city. Yeah, so Bolivar, we met in Goma when he came for Amani Festival. It's a very big festival in Congo. He came for, Amani means peace, so Peace Festival. I met him in 2017. And, he was happy about the interview I had with him. And, last year, he was invited to another festival in Uganda. They said, hey, man, I loved what you did in Congo, so please join my team in Uganda. Then I traveled from Tanzania to Uganda for the festival, and we have made a lot of plans. Among them, helping him to organize this Mvulu Festival, which is taking place in Holland in August. So when I go back to Africa, I'll directly go to DRC Congo Goma. To prepare artists who are going to come to Holland. Oh, nice. Yeah, so I'm really happy. I saw the location for the festival. I was there yesterday. I saw the location, very, very good location. And, Bolivar showed me names of big artists from Holland who are going to perform. Okay. So I'm really happy. People directly from Africa are going to share the same stage with big artists from Holland. So I love it, man. Hij is ooit begonnen als radio- en televisiepresentator hier in een programma. Dat heet 30 Minutes, hartstikke leuk. Dat deed er een heel soort muziek. Hij had Bolivar interviewd, dus hij zei eigenlijk de gearworking een beetje bij Bolivar begonnen. Want die kwam later in Afrika op een oorfestival, kwam ze wetje in. Hij zei, goh, ik vond het zo leuk, was studierst. En het interview was hartstikke te gek. Lieve gearworking. Hij is onder andere bezig in de toeristensector, maar vooral met de muziek om jonge talenten te helpen. Nou ja, en die combinatie is weer dat Bolivar hier in Nederland in de polder wennet, om het correct te wijzen, daar komt aan een festival dat hij waarom mij werkt. Tja, zij is het cirkeltje voor doen. I will return to the bar. Ik ga naar Jorri Zwart, want ja, die had nog niet zo heel lang geleden in Paradiso gespeeld, hè, volgens mij. Nee, dat was in september. Oké. Ja, klopt. Was dat een soloconcert? Want ik las ook dat je wel samenwerkingen hebt gedaan. Nee, ik speel sinds een jaartje in de band van Ilse de Lang. Ben je vast bandlid? Ja. Wauw. Ja, dat is heel leuk, ja. En dus dat was tijdens haar show. En ik mag altijd in haar show een liedje doen zelf. Dus dat is te gek. Ja, nou ik las er zoiets. Nou ja, goed, je speelt bij Ilse en ik denk, hoe zit dat precies? Maar je mocht tijdens de show in Paradiso je eigen liedje doen. Ja, klopt. Ja, en dat leuk en eng zeker, of niet? Vult mij. Ja, het was gewoon heel tof. Super tof om te doen. En het is natuurlijk een legendary place daar, weet je wel. Ja. Ben je bij haar terechtgekomen in de band? Auditie en dat soort dingen? Nou, we hebben wel eerst even samen gespeeld om te kijken of het klikte natuurlijk. Maar we kenden elkaar en ik kreeg een appje ineens van... zou je dat leuk vinden? Vakvrouw, hè? Dus ja, absoluut. Ja. Maar goed, je bent ook met de solo-carrière bezig. Een live EP. Ja, klopt. Ja, dus vandaar dat liedje wat ik zag spelen is dus live opgenomen. Dat is de opname van Paradiso, van die avond. Ja. En die andere opnames? Die zijn in een kerk opgenomen. In een kerk? Met mijn bandje, ja. Wow. Specifieke kerk? Ja, een kerk in Weidenes die omgebouwd is tot een studio van een vriend van mij, van Rijn Ouwehand. En ja, supermooie kerk. Dit is een live programma, dus je hoeft het eigenlijk aan de ene kant niet uit te leggen. Maar je maakt dus heel bewust keuze om een live plaat op te nemen. Wat was voor jou het belangrijkste argument daarvoor? Nou, ik heb best wel een aantal studioalbums gemaakt. En die albums die waren zo, ja, ik ben er heel trots op en ze waren te gek, maar ook heel gepolijst. En er is toch een stukje, als je live speelt, een bepaalde dimensie die ik op de een of andere manier nog niet heb kunnen vangen in een studio. En als ik live speelde, was dat wel zo. Plus je hoort ook gewoon het publiek, weet je wel, en de reactie daarop. En dat doet er iets met mij. En ik had die opnames en ik dacht, ik kan wel weer een studio ingaan en het officieel opnemen. Maar dat is mooier. Ja, why not, weet je wel? Let's do it. Wat is gewoon one take? Ja. Spelen, opnemen en nou goed, je gaat tegen afbissen. Nee, maar je kan ook zeggen, ik doe
Doen we dat akkoord anders, weet je. Nee, of 10 concerten doen. Dat kan ook nog. Dat kan ook, ja. Maar dit was gewoon goed. Ja, dit was goed, ja. Live Sessions heet die. Goed, en de plannen verder? Ja, veel met Ilse de Lange, neem ik aan, op pad. En dat tussendoor zoveel met je eigen band dus? Ja, klopt. Ja, we hebben een aantal festivals staan, dus dat gaan we wel doen. En hopelijk ook hier in de buurt. Er is nog niks geboekt, maar dat hoop ik wel. Joris Zwart. Ja. En verder een theatertour met Ilse in het najaar. En dan weer zelf op pad. Klinkt als geweldig muzikaal leven. Ja, het is heel leuk. Ja, ik mag niet klagen. Maar dit is ook tof. Tof om hier te zijn. Ik vind het hartstikke leuk dat je er bent. En hopelijk blijft het niet bij deze ene keer. Dus we gaan elkaar hopelijk nog eens vaker treffen hier in deze studio. We gaan nog een nummer doen. Welke? Ja, Sweet Summer Rain. Dus het liedje. Single ook, hè? Ja, de single. Klopt. Joris Zwart. Alrighty. Would you cry for me, baby? Blue, if you'd known that I might have fallen in love with you. All my nights spent alone, sleeping through the danger zone. But you, my friend, oh, you've shown me how to let people grow. Sweet summer rain, won't you come and ease my pain? Sweet summer rain, won't you come and ease my pain? Would you cry for me, baby? Blue, oh, if you'd known that I might have fallen in love with you from the top of the mountain. Oh, I roll down as fast as I can. Oh, you're a poet and a man. You grow faster than I can. Sweet summer rain, won't you come in? Oh, ease my pain. Oh, the sweet summer rain. So come and ease my, no, come and ease my pain. From the top of the mountain, but I roll down as fast as I can. No, would you cry for me? Dankjewel. Thanks. Wauw, wat een stem. Maar wat een gitaar, denk ik. Want je pakte voor het laatste. Ja, wat voor gitaar is dit? Dit is een ES 125. En daar word je helemaal blij van? Ja, heel erg. Ja, ik komt uit 56. Ik zou zeggen, het is een oudje, maar dat had ik nog niet door. Dat hij zo oud was. Mijn vader, ja. We're getting old. Totaal ander geluid dan de vorige? Ja, er is meer elektrisch. Er zit een P90 elementje op, dus het is een beetje wat warmer, weet je wel. Die andere is echt akoestisch. Wat ga je nog doen met je EP? Ga je nog promo's doen, optredens eromheen bouwen? Nou, eigenlijk de grote show die ik had, die was 17 februari in Tivoli.
En toen hebben we die EP ook gelanceerd. En verder proberen wat festivals te doen. En ik ga dinsdag naar LA voor een maand om te schrijven. Dus dan ben ik weg. Kijk, ik heb de juiste trui. Ja, inderdaad, je bent erop gekleed, maar wat een luxe. Ja, heel leuk. Ja. Eerste keer dat je daar naartoe gaat? Nee, ik heb er ook een plaat opgenomen. Dus ik ben er wel vaker geweest. En... Wat doe je, een appartementje huren, gewoon simpel gaan zitten ergens? Of? Met mensen waar ik mee werk zitten we in. Dus je gaat ook echt spelen met anderen? Ja, zeker. Ja, het is echt schrijven. En ik ga ook 2 weken naar Nashville, met Ilse ook. Wauw. Dus dan gaan we even de country opzoeken. Why not? Ja, toch? Ja. Let's meet again. En heel veel succes met al die leuke dingen die je inderdaad te wachten staat. Geweldig leven lijkt mij als je daarvoor kiest om muzikant te zijn. En dan vanuit Alkmaar de hele wereld over letterlijk. Hè? Ja, nee, dat is het. Ja. Super tof. Ja, te gek. See you next time. Tot snel. Veel plezier in L.A. Jorrie Zwart, dames en heren. Ja, jouw applaus. Jorrie met een Y trouwens. En Zwart met een S. Zet ik het er voort maar even bij. Azes, leuke band hier. God Sweet Animals. Kom uit Dokkum bij. Singeluits door het hartstikke aardig. Maar... Sweet God Animals. Ik zit erin op de vrouwen in. Ik ben koffie high, jongens. Goed, Arjen van der Linden, dat kan ik wel uitspreken. Zie je nog. En Pater Moeskroen, ja, dat is old school. En die zal ik nog bij eens optreden. En we praten natuurlijk nog even met Bolivar is je maat. Die ben een beetje de sidekick. Hè, Bolivar. Druk. En jullie hebben beide, even over de t-shirts. Vertel even. Hakuna Matata Afrika beide. Hebben jullie dit afgesproken of is dit echt toeval? Nee, deze hebben we afgesproken. Ja. We gaan naar Willem toe. Moet wel leuk blijven. Nou, gezellig toch? We dachten, we nemen even een klein beetje Afrika hier naar Friesland toe. Ja, toch? Ik ben er helemaal voor. Nou jongens, we praten straks verder. We beginnen op naar het Nijs. En dan ben wij er met 12 uur van dit programma. Graag en dadelijks. Skienwetter, zonneloft en een skienlaan. Stem 20 maart, 2 keer FNP. Wat doen we maar de Wienmoen? Hoe moeten de subsidies van cultuur verdeeld worden? En komt er een vluggere trein naar de Ronestad? Hoe de partijen Jero Tinken je in het listlokersdebat van Omroep Friesland. Live uit het provinciehuis in Jouwetwaai. Friesland kiest. Het listlokersdebat. Tiesje 9 maart om zo'n uren. Bij Omroep Friesland op televisie en de Omroep app. En heb je het mist? Sjug dan de herhaling om 9 of 11 uren. Hey groenliefhebber, bij Xenos is de lente begonnen. Daarom shop je nu alle kunstbloemen en planten met 25% korting. Daar word je toch vrolijk van? Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Friesland staat geen seconde stil. De Leeuwarden Courant levert jou altijd en overal actueel nieuws, achtergronden en infotainment uit jouw regio. Maak het dit voorjaar mee met LC. In de krant, de app en online. Neem nu een proefabonnement van 4 weken. Ga naar lc.nl/maak het mee. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Katrien Straatman met het NOS Journaal. Na de aanslag op 2 moskeeën in Nieuw-Zeeland nemen Frankrijk en Londen scherpere veiligheidsmaatregelen rond moskeeën. De Franse minister van Binnenlandse Zaken wil dat er in het hele land intensiever wordt gepatrouilleerd bij gebedshuizen. De Londense burgemeester Kaan heeft de moslimgemeenschap in zijn stad verzekerd dat de politie zichtbaar aanwezig zal zijn bij moskeeën. In Londen reed in 2017 een Brit in op moskeegangers. Daarbij vielen een dode en 10 gewonden. De 28-jarige man die de verantwoordelijkheid heeft opgeëist voor de aanslagen in Nieuw-Zeeland heeft in een manifest laten weten dat hij sympathiseert met de aanslagpleger in Londen. De Australiër schoot in Christchurch 49 mensen dood, 40 anderen raakten gewond. De Raad van Marokkaanse Moskeeën Nederland heeft moskeebesturen gevraagd om tijdens het vrijdagmiddaggebed aandacht te vragen voor de slachtoffers en de nabestaanden. Ajax neemt het in de kwartfinales van de Champions League op tegen Juventus. De eerste wedstrijd wordt gespeeld op 9 op 10 april. De return is in de week daarna. De andere kwartfinales gaan tussen Barcelona en Manchester United. Tottenham Hotspur moet tegen Manchester City en Liverpool tegen Porto. Koningin Máxima heeft afgelopen week een kleine medische ingreep ondergaan. Daardoor is ze vandaag niet bij de vrijwilligersactie NL Doet.
Volgens de Rijksvoorlichtingsdienst was de ingreep gepland. Om wat voor ingreep het gaat is niet bekendgemaakt. Op de weg en op het spoor wordt maandag een drukke ochtendspits verwacht. NS-medewerkers leggen het werk 's ochtends vroeg neer. Verwacht wordt dat er daardoor de hele dag problemen zijn op het spoor. De politie heeft ook acties aangekondigd. Zij zullen met een snelheid van 66 km per uur vanuit allerlei steden naar Den Haag rijden, omdat ze, net als de NS-medewerkers, een pensioen willen vanaf 66 jaar. Het weer: vanuit het westen klaart het vanmiddag wat op, maar de kans op buien blijft. Daarbij kan hagel voorkomen. Het wordt 10 tot 13 graden en er waait een stevige westenwind. Morgen vooral in de ochtend regen en veel wind. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is het 12 uur weer van Noorderwind Live. Want er horen mij een geweldige band hier in de studio. De Sweet God Animals. Ze komen dokken bij ze zelf aan ze spelen. Met Arjen van der Linden en Pater Moeskroen te gast in het komende uur. Graag gedaan. Zouden al die leden van Provinciale Staten en de Eerste Kamer wel goed voorgelicht worden over de bloemetjes en de bijtjes? Kies partij voor de dieren. Heel veel lente in jouw tuin met Quantum. Ontvang nu bij elke bloempot €5 shoptegoed voor je volgende aankoop. Je shopt al bloempotten vanaf €1,25. In jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Dit kabinet wil 1000 miljard gaan uitgeven. Voor 0,00007 graden minder opwarming. Dat kost u tienduizenden euro's en levert niets op. Stop deze onbetaalbare en zinloze klimaatplannen. Stem Forum voor Democratie op 20 maart. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris XL. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisxl.nl. De beste parfumerie van Nederland. Bijna nergens wonen mensen met zoveel plezier als in Friesland. De Friezen voelen zich verbonden met de plek waar ze wonen. De mensen om hen heen. De ChristenUnie maakt zich sterk voor een meerskip waarin iedereen telt. Goede voorziening voor ouderen, kansen voor kinderen, ruimte voor talent. Lid van UJR, stem 20 maart voor een weerdevolle samenleving. Stem ChristenUnie. Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat duurt dus Bolivar en zijn maat achter de bar zitten. Sidekick, barkeeper. Heb je al wat drinken geschonken, Bolivar, of niet? We zijn hier lekker aan het eten hoor. Hij droeg een wast en hij heeft al een cd'tje gescoord, zag ik net, van Jori. Geweldige zangeres, hè? Geweldig zangeres, een mooie dame ook. Ja. Wat Akema. Moet je nog spelen zelf het weekend of niet? Ja, nee. Ik heb net gevraagd. Je hebt geen rare dingen tegen haar gezegd, hoop ik. Ik was alleen maar lief. Oké. Ik heb net gevraagd of we een keertje samen een track willen doen. Kijk, jij dacht gelijk in kop. Goeie stem. Ja, is fantastisch, hè? Nou, Willem, als ik bij jou ben, dan wil ik direct alles nemen, hè? Ja, muziek nou. Ja? Ja, hartstikke mooi, man. Hey, kom straks weer bij je met al je projecten. Hartstikke mooi. Ik ken een band, die komt uit Dokkum. Ze krijgt, is het een clip, is het een single? Hoe moet ik al Scissor Values? Is het een clip release? Values is onze derde single van ons debuutalbum Distant. En die is vandaag uitgekomen. Dus we hebben een cd'tje gemaakt. Let even zien voor de mensen die het beeld behaan. Dan kan ik het van de radio ook nog even lezen. Hij hoort een prachtig mooie dubbele sleeve ook. Sweet God Animals en Distant de plaat omheen. Waar gaat die tekening maken? Het artwork is gemaakt door mijn zus, Danielle Boersma. Dus shout-out naar mijn zusje. Het ziet er fantastisch uit. Lieve heersbeestje, het is mooi. Beetje, het ziet eruit als een kleur. Dat de kleurpotloden broek binnen. Ah, dat is gewoon magie. Ja, hè? Ja. Het ziet er echt heel mooi uit. Ja, zeker, zeker. In opdracht van hem, maar wie dit een besteed kunstwerk? Nee, dit is speciaal hiervoor gemaakt. Dus we hebben ook 3 videoclips gemaakt. Ja. En van elke videoclip hebben we dus
delen eruit gehaald en in het artwork gezet. Dus hier zie je bijvoorbeeld de skyline van Lauwersoog. Hier de rat van Red Eat Snake. En Sweet Good Animals natuurlijk, dat is onze bandnaam. Letterlijk vertaald lieve heersbeestjes. Dus op die manier. Heb je nog lang gediscussieerd hoe de bandnaam ooit? Of wie het voortdurlijk dat je hem deze naam wou hebben? Nou ja, het was, we wouden een dierennaam letterlijk vertalen. En we hadden eerst het idee om Damher te doen. Maar dat werd Dammer. En ik dacht, ja, dat bekt niet zo lekker. Nee, dat is een beetje moeilijk uit te leggen. Ja, dus Sweet Good Animals is het geworden. Ja. En de cd is nu op Spotify te beluisteren. Ook op Bandcamp. En je kan hem voor €15 kan je hem kopen. Ja. Het is een 3-luik. En het zijn alleen maar hits, joh. Ja, ik ben ervoor. Hey, doe hier Stefan. Hoe heet de rest van de band? Luc. We hebben Luc op drums. Hey Luc, hoi! Hoi! Matteo bas. Ja. En de jazzgitarist Johan van der Schaaf op leadgitaar. Even vernemen, de komst eigenlijk uit de jazzwereld, hè? Ja, dat wordt wel eens zijn inderdaad. Maar ik speel eigenlijk hele volle stijlen. Dus, en bij Sweet God Animals speel ik Dreampop. Ben ik Dreampop-gitarist. Ja, ik vind hem een hele toffe band, jongens. Hoe lang ben je in deze bezetting al bezig? 2 jaar. 2 jaar? Ja. En hoe bij elkaar komen? Kon je elkaar verskwallen of op een andere manier? Nou, wij hebben elkaar ontmoet in Café de Lantaan in Dokkum. En we hadden een gemeenschappelijke hobby, dat was bier drinken. Dus zo zijn we bij elkaar gekomen. Ja. En muziek maken en bier drinken hoort nog steeds bij elkaar? Nou, ik drink inmiddels geen bier meer. Nee, serieus? Nee. Zwaarder werk of ben je helemaal gestopt? Ik ben alleen maar aan het autorijden. Hartstikke mooi, man. Hey jongens, leuk dat je er binnen. Je bent het heel hoe te gast. Je bent een aantal fjouwen noemen spelen. Eerst no 2. Welke begin hè? Red Eat Snake en Floating. Live in Noorderwind, The Sweet God Animals! Until eternity, it is impossible to reach that surface. Resonate with us. Isolation. Is it a question I've lost? Resonate with us. Sound of the ocean, and it's similar to the sound of devotion. Talk about the appearance of absence. I hear dazzling words from those echoing voices which may recur. I have these things I dream about. It feels like I'm floating through the night. I lost control without a doubt. I'm moving
lost and forgotten. I'm wondering why it happens so often. Talk about the appearance of absence. I see luminous lights disappearing in the endless night. I have these things I dream about. It feels like I'm floating through the night. I lost control without a doubt. I'm losing sight. I have these things I dream about. Where it feels like I'm floating through the night. I lost control without a doubt. When I'm losing sight. I lost control without a doubt. Oh, I lost control without a doubt. Thank you. Het winnen er al 2. Ja, mooi, zeker. dankjewel. Haha, nee, ik zie er was we hier al praten, ik ze mijn rust laten zoeken. Straks meer van deze band, geweldige band. Nogmaals, de CD. Ik laat hem nog even zien. Die ga hem net voor niks maken, jongens. Die mij, oh ja, dat is helemaal mooi. Sure. Bij deze dus in totaal staan je hoeveel nummers op? 8. 8 stuks op. Hoe hebben die opnames? Zelf, thuis of studio in? Ja, zelf thuis opgenomen. Nee, we hebben hem in Studio Calamiteit opgenomen in Dokkum. Dus bij een maat van ons, Esker. En met een maat van ons, Aira Helfrich, die heeft ons geholpen met opnemen. Precies, ja. Nee, maar wat zien we een proto thuis. En een heel grote bands merk ik die vaak standaard opnames eigenlijk wel thuis opnemen. En dan is het bijvoorbeeld naar een mixer dan. Maar dit zou eigenlijk wel echt een gearworking geweest. Nou, het is in principe dus wel zelf opgenomen. En gemixt samen met Snoet en Smol. Dus, ja. Oh, dat is een fantastisch productieduo hier uit Friesland bij. Jongens, ik show je maar aan zwaar. Dankjewel. Leuk om eens hier te hebben. Sweet God Animals, Aansens meer in deze aflevering van Noorderwind Live. Ik ga naar Arjen van der Linden. Dag Arjen. Goedemiddag, jongen. Dag Willem. Hoe is het? Goed, met jou? Ja, best. Mooi. Hoe is je Duits? Zeer goed. Ja. Nieuwe plaat uit, zeg ik er gelijk maar even bij. En de reden dat ik over Duitsland begin is goede recensie gehad. Er komen wat reacties uit Duitsland naar jou toe. Dan krijg je heel veel recensies uit Duitsland. Ja. En die zijn over het algemeen ook goed. Ja. Dus dat is heel mooi. We doen in eind oktober, begin november daar een toertje. Van een stuk of 10. We staan er nog in Bonn op 17 augustus op een festival met Jethro Tull en Vis en Riverside. Wauw. Dus dat is wel gaaf. Ja. En ik hoorde net het nieuws dat wij de top 40 zijn binnengekomen in bij een Noors radiostation. Dat meen je niet. Op nummer 35. Ja. Dus dat is heel gaaf. Jeetje. Ja. Met andere woorden, de plaat is niet alleen in Nederland uit. Nee. What's the story? Hoe hebben jullie het aangepakt? Nou ja, ik werk al sinds 2008 met een Duitse promotor uit Hamelen. Ja. En daar ben ik met mijn toenmalige label, zo ben ik daar terechtgekomen. En daar werk ik al lang niet meer mee met het label. Maar we zijn eigenlijk altijd samen blijven werken, ik en dat promotieteam. En dat gebeurde in Noorwegen. Dat is eigenlijk een vriend van mij had de clip opgenomen bij What's Your Game, de nieuwe single. En dat werd naar een bokkenblaadje daar gestuurd, een krantje. En dat werd weer opgepikt door een radiostation. En dat
werd weer opgepikt door een wat groter radiostation. Dus zo kreeg je een klein beetje een sneeuwbaleffect. Altijd leuk natuurlijk. Ja, hoe heb je het aangepakt trouwens? Veel alleen geschreven of met anderen? Nou, er staan 18 nummers op de nieuwe plaat. Gigantisch trouwens. Heel veel. Het zijn allemaal korte liedjes hoor, tussen de 2 en de 3,5 minuut. Dus een beetje, net zoals de Beatles vroeger dat ook deden. Nou wil ik me niet vergelijken met de Beatles, maar qua duur komt het wel overeen. Ik heb 17 nummers alleen geschreven. En 1 voor het eerst sinds 15 jaar denk ik met de band samen. Dat is dan een stevige houddruknummer geworden. Dat moet ik jou wel aanspreken als Slayer-fan. Kleine liedjes vind ik ook mooi. Oké, nou die staan er genoeg op. Ja, nee, daarom. Ja, die staan er heel veel op. Dus ja, en de teksten die schrijf ik zoals altijd met Erwin, mijn producent, Erwin Musper. Daar heb jij een keer natuurlijk contact mee gehad. Of hij heeft een leuk filmpje naar jou toegezonden, die jullie toen hebben uitgezonden van het Weeshuis. Ja, zit hij er nog? Zeker. Ja, dat gaat heel goed. Colombia, wat was dat? Ecuador. Ecuador. Ja. En daar ben ik vorig jaar nog weer geweest. We hebben ons nog weer 5 weken ingezet voor het Weeshuis. Dus ja. Ik wil nummers horen. Ja. Ik zou zeggen, de studio is voor jou. Ik heb nog als je 3 wat kortere nummers hebt, dan is de studio helemaal voor jou. Ik ga mijn best doen. Arjen van der Linden, dames en heren. Live in Noordwijk. Bigots in the street, a gunman on TV. We watch like herds, refuse to even see. And look with your own eyes. The sky you see ain't blue, and don't you understand? It's getting out of hand. In World War Avenue, a new world is gloomy, and we are not invited because we've been divided. Sister, we might die. World War III is getting nigh. Watch our children grow. Their future will be terribly grim. A sea of blood with a gripping undertow, and chance of survival is slim. When history repeats itself and hatred is the new frontier, beaches will turn red, a generation dead. Again, our freedom's not yours to take, and we will raise our voice and yell. As long as we are here, you go to hell. There's no future without love. You will act in crumble for our children's sake. Alright, dankjewel. Oké, er is een nieuwe single uit, What's Your Game. Maar dit wordt de opvolger. Dit liedje heet To Your Door. Big books and bars are not the only way, and you will see it soon, my son. Sometimes you need another door unlocked, so better be the patient one. At the times you dread and cry are all important ways to reach your goal.
remember that the next step in this world will satisfy a certain soul. And you built your own night and day. You ripped the dreams you're aiming for. Soul and kindness always leads the way, oh, to your door. There is no only way. Your heart and mind desire. The roadless travel more than anything will always feed your burning fire. And you built your own night and day. You ripped the dreams you're aiming for. Soul and kindness always leads the way, oh, to your door. Sometimes you need another door. Sometimes you need another door. You built your own night and day. You ripped the dreams you're aiming for. Soul and kindness always leads the way, up to your door. And you built your own night and day. You ripped the dreams you're aiming for. Soul and kindness always leads the way, up to your door. And in the end, you look around and see yourself a happy man. You got to run when you're bleeding, kill the roof, got you feeding. At the end of the saga, you'll be dead. So make a run for your money, cause it's no butter, honey. Did the clues right in front of you instead? We're singing, ooh, what's your game? The time to be defensive, only focus on your aim. Singing, ooh, turn it around. Eliminate destructive powers, or you be the clown. Life is like a one-way street. What you leave behind you is gone forever, ain't no doubt. Just over and out. No safe houses, no retreat. Save a pretty penny when you hit the wall in time or drought. No easy way out. Oh, you gotta run when you're bleeding, kill the wolf that you're feeding. At the end of the saga, you'll be dead. So make a run for your money, cause it's no butter, honey. Did the clues right in front of you instead? We're singing, ooh, what's your game? The time to be defensive, only focus on your aim. Keep singing, ooh, turn it around. Eliminate destructive powers, or you'll be the clown. Watching the horizon, never getting near. So keep walking or you end up. So always living in fear. Oh, you gotta run for your money. No butter, honey, take the clues right in front of you instead. So make a run for your money, cause there's no butter, honey, take the clues right in front of you instead.
we're singing, ooh, what show came? The time to be defensive, only focus on your ring when you hit boo boo. You're not your friends, they wouldn't follow suit when you just jumping out of fence. Keep singing, ooh, turn it around. Eliminate destructive powers, or you be the clown. Geweldig. Ik ga een t-shirt van hem krijgen. Die had ik nog heel hond, zet er maar een bij. Van der Linden, dames en heren. Entering the Circus. Prachtig mooi album. Er zitten een heel soort nummers dus op. En ja, waar wit ik nog een groot succes in Duitsland. Voor het grootste deel dus Olinne Skreun. Ik hoop, maar dan met de band natuurlijk, dat dit het begin is van nog veel iets moois dan... Je hebt een behoorlijk lange carrière, hè, wat dat betreft. 15 jaar. Jeetje, man. Dit is de 7e plaat. In twee live platen. Ja. Volgens mij de Ardennen opgenomen? Ja. Deze is in Wijnmers in de Ardennen opgenomen in België. Ja, was het de eerste keer of ben je daar vaker geweest? Nou, de vorige 6 hadden we in Kentucky in Amerika opgenomen. Alle 6? Ja. Ik wist wel dat je in Amerika alle platen daarop genomen. Ja. Nee, ik lieg. De eerste is in Duitsland opgenomen. Okay. En de 5 daarna in Kentucky. Die liveplaat ook. En deze is in België opgenomen. Heb je dat nodig? Even een eind weg? Of in België, of in Duitsland, of dus in Amerika? Absoluut. Je kunt je echt 2 weken concentreren op maar één ding. Ja. Je hoeft niet luiers te verschonen of wat dan ook. Het hoort ook met het leven soms. Hoort er ook bij. Ja. Normaal gesproken met de band dus op pad? Ja, zeker. Toertje Duitsland en daarna zoveel mogelijk in Nederland? I hope so. Ja. De eerste die in Nederland staat, dat is op 8 november in Van Slag in Borgen. Okay. Dus daar verwacht ik jou ook. Ik zet hem in de agenda. Ik beloof een keer, ja. Hey, nog even over de titel. Entering the Circus. Ja. Waarom dat? Grote puinhoop in de wereld. Dus we richten ons eigen circus maar op. Heel veel teksten gaan ook over de dingen die gebeuren in onze huidige maatschappij. Ja, er is een hoop aan de hand. Ja, wij ons zorgen over maken. Dus ja, doe maar. Ik ben bang dat ik de meeste zorgen wel deel met jou. Jij maakt mooie platen en daar ben wij weer blij mee. Noorderwind Live, dames en heren. Als nog ziekest op internet, Van der Linden. Arjen is je van hem, maar nogmaals, zijn artiestennaam is Van der Linden. En dan is zijn nieuwe album onder ik naar Ziekie, Entering the Circus. Dankjewel voor je komst. Jij bedankt. Succes. Dank je. Hoe is je Duits? Okay. Zeer goed, ja. Dan ga je naar het nice. Let maar zitten met de rust. Gerbrandi voor Friesland in de Eerste Kamer. Stem 20 maart. 2 keer FNP. Hulp nodig! Platgelopen deur. In 6 stappen heb je een nieuwe. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Kies het type, de stijl, de kwaliteit, de afwerking, veiligheid en het gemak. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Bij Belisol geniet u altijd van kozijnen en deuren zonder zorgen. Nu met 15% extra voorjaarskorting. Ga dus snel naar Belisol. Bij Specsavers Audiciënt krijgt u nu tijdelijk 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Plus altijd een gratis en vrijblijvende proefperiode. Dus waarom zou u nog langer wachten? Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl/horen. Snijn in Bureau de Vries. De eerste part van de stelling ben ik het wel mee eens. Maar om nou het wetterpeil der hand op auto stem, dat is eigenlijk belachelijk. We hebben ook andere oplossingen nodig. En die moeten we zoeken binnen het watersysteem. Wat docht het wetterschip? Hoe komt het met het groenwetterpeil in het Veengruydegebied? Wat we verzilting van groen tjingen. Nou, ik sluit me aan bij het verhaal van de meneer van 50PLUS. Het kan absoluut net zo wezen dat wij het veengebied bij u vergelijken bij het veengebied wat wij dus in Holland zien. Vanzelfs hebben wij in Gisselma een gigantisch voor het zwier wetten. Hoe lossen we een nieuwe, droege periode op? Waarom moeten we stemmen? Alles over het wetterskip en de wetterskipsverkiezings. Snijn al voeren in Bureau de Vries. De meesten hebben een keus met de verkiezings, dus ik zou zeggen bij Loekiem staan. Femi volgde haar droom en werd kraamverzorgster. Ik zou tegen iedereen willen zeggen van, hoor je die stem in je hoofd, neem die stap en ga het doen. Ook van waarde zijn in je werk? Kom naar de Week van Zorg en Welzijn van 11 tot en met 16 maart. Kijk op wzwnoord.nl. Ja, ik geniet iedere dag van mijn werk en ik hoop het nog heel lang te kunnen doen. Vanavond de Unis Flyers versus Bulldogs Ligier. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als het met Noorderwind Live is het Nijs uit de provincie verzorgen toch Tieten Science.
De Frieske Academie in Ljouwert jouwt structureel meer yield uit als dat er binnenkomt. Om dat op te lossen wil directeur Smink reorganiseren en zijn 6 volslijnde banen skrossen. Maar om reorganiseren te kunnen had Smink toestemming en meewerking nodig van de provincie. De academie had daarvoor in september een reorganisatieplan inleveren bij de provincie, maar had er nog geen reactie op gekregen uit Smink. Wij wachten op dat antwoord. We hebben een poortocht dat het misschien een verder verkiezings nog komen zou. We hopen dat natuurlijk nog steeds, maar dat ligt er net echt op. Verschillende fiets- en kuierorganisaties protesteerden het zien dat de afsluiting van 1 april al 3 jaar lang afsletten wordt voor fietsers en kuierders. Het gaat om het Fietsersboen, Wandelnet, het Landelijk Fietsplatform en het Fietssportboen NTFU. De organisaties sturen een brief aan Rijkswaterstaat waarin ze onder oren vregen om een kwattere afsluitingstijd. En verder wil ze het fietspad graag open op piekmomenten. Zo'n 60 Frieske basisscholen zijn dicht vanwege de landelijke staking. Het personeel op de school leidt het werk deel voor een minder hoge werkdruk en een betere kwaliteit van het onderwijs. Maar lang niet alle scholen zijn dicht. Een van de scholen dat de bijjoet gewoon heen kunnen is de Spreng in Drachten. En daar werkt het master Andries van der Velde. Waar zijn we geen onwerk? Voorschrijven weer voor de derde keer dat ouders, die moeten op zoek naar oppas of pakers of beppers. Maar die moeten weer uitzuttelen, er zijn ouders bij die moeten vrij nemen om de bijen zelf op te vangen. En wij zijn er eigenlijk voor onderwijs en voor goed onderwijs. Elk basisschool de Libraïe op de Gediek is het iepen, maar wel met alle jaar aanpaste lessen. De leerlingen krijgen het les van ouders. En dat gaat vanzelfs dan oors als normaal, vertelt directeur Tjeerd Couperus. Een bioloog aan het woord gaan. We hebben de familie komt nog, cybercrime komt nog binnen. We hebben de deurwaarder gaan over budgetbeheer en dat soort dingen. Dus eigenlijk willen iedereen de onderwerpen die best wel nieuwsgierig binnen. En ja, die misschien wel eens in een boekje staan, maar het is 100 keer mooier als een heid of men dat doet en dat we het in een boekje in tekst lezen. Het fietster Aleida Norbruis van Oertrup had op het wereldkampioenschap paracycling in Apeldoorn zilver woen. De vrouwtitel ging naar Amanda Reed uit Australië, die mij een tijd van 39,505 boppen dat het vrouwrecord van Norbruis aanpakte. Norbruis die zeer zelfs net als favoriete, want door een blessure had ze een mini achter de reg. Mixte gevoelens. Hier kom je maar voor één ding en dat is winnen. Dat is hoe het net lukt. Maar ja, wat hoe het wel lukt is dat ik zie laten kind dat ik nog steeds bij de wereldtop beheer. En dit weer mijn proces in. En dan is dit een hele mooie eerste stap om weer terug te vechten naar de 10 jaar nodig ben om mij te doen voor het goud in Tokio. Tristan Bangma van Donkerbroek die zette Joet de derde tijdel in de kwalificaties van de 4 kilometer achtervolging. Hij riet letterlijk Joet om een bronzen medaille. Dan besluit het waar. De lucht is beroemd, het is wel meer droog, maar mogelijk ook nog de zinnen erbij. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad als 11. Morgen dan hebben we Rijn en huddewind, het wordt dan ook 11 graden. Snijn buien, maar de zinnen komt er dan ook aardig bij en het wordt snijn 9 graden. Hi, met Andrew van Travel Essence. Wanneer je naar Nieuw-Zeeland gaat, raad ik een relaxed reistempo aan. Elke dag is het landschap weer anders en je kan toch niet het hele land zien in 4 weken. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Provinciaal Belang Friesland is een platform van lokale, onafhankelijke partijen. Wij willen dat de politiek van onderop komt, via regiopolitiek gericht op de kwaliteit van leven. Wij vinden dat de overheid lokale verbanden de ruimte moet geven. Meer mogelijkheden om nieuwe ideeën uit te proberen en minder bureaucratie. Een stem op ons is een stem op uzelf. Ga stemmen. Kies provinciaal, ook lokaal. Down Under, uw wensen, onze lokale kennis. Travelessence.nl. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van A-Vogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. A-Vogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voortkoper de aanwijzingen op de verpakking.
En welkom bij Noorderwind Live. We zijn op dit tijd nog even aan het soundchecken in deze prachtig mooie studio. Straks de optredens hier rond van de Sweet God Animals. We krijgen Pater Moeskroen hier nog. En we blikken snel nog eens even waarom op het weekend ervoor. Dat doen we onder de hand van een prachtig mooi live nummer. En dat wie een onze Ierse gasten vliegen weken. Na Laina, als ik het goed uitspreek in ieder geval. En nog hier in de beeldbehaasje heb ik nog de vlog van Regina. Dit is van Vliende Wieken. Please tell me that you love me, that your love for me is real. 'Cause I don't have the strength to deal with how I feel. So heavy, he's taken all my lights. Far too many wrongs and not a single right. Na Lanea uit Ierland. Wij zijn hier vliegende week te gast met de prachtige beeldnek van Regina Beeldsma. Maar we gaan terug naar onze documentairgasten. Je hoort plaat uit, single uit, clips uit, mooie artwork. Jongens, wat binnen de plan eigenlijk voor het komende jaar? Mooie bril trouwens. Ja, dank je. Nee, we gaan een toertje doen van 8 shows. We hebben al een paar shows gespeeld. Dus we hebben in Emma gespeeld. Okay. We spelen 29 maart, het staat op die poster, spelen we de aftershow van My Baby in Neushoorn. De gekke band. Zeker. Ja, je hebt weer gelukkig een keer gehoord. Dat was echt heel indrukwekkend. Ja. Nou, dan, we spelen 12 april spelen we in Groningen Stardust en 25 april in Literair Café. Dus weer wat anders. Iedereen weer even langskomen. Ja, zeker. Spelen we altijd in deze vorm of doen je bijvoorbeeld akoestische sets of zo wat in bijvoorbeeld in zo'n café staan? Doen je dan wat oors of no? Wij doen zeker semi-akoestische dingen. Ja. Maar het is wel iets anders wat je verwacht bij akoestisch, zeg maar. Ja, precies. Ja. Dus, je maar gewoon oud begon is genieten. Dus, okay. Je moet gewoon weer omkomen dan semi-akoestisch keer maar. Jongens, je gaan weer 2 nummers spelen. Welke het waar? We spelen Values and Distant. En Values, wil ik nog even shout-out doen naar Tim Lechner die de videoclip gemaakt heeft. Okay. En we gaan even genieten. Absoluut, want je bent een te gekke band. Live in Noorderwind, The Sweet God Animals.
accepteer. You can't forgive me. I can't forgive myself. Thoughts are empty. Thoughts are empty. Don't hesitate. Don't hesitate. Gaan we nog één keer genieten. Don't hesitate. Thank you. Volgende nummer heet Distant, is ons laatste nummer. Wij waren Sweet Germans, jullie waren Noorderwien. Koop allemaal een cd. Dank Willem, groeten thuis. Groet aan vrouwen en kids, papa's op tv. Daar gaan we.
Laat je horen van Sweet Good Animals. Te gek dat ze er winnen. Stefan Boersma, Johan van der Schaaf, Matthijs Tubben en Luc Leloop. Hè? Ja, goed zo toch, ja. Album is uit, prachtig mooi artwork, maar de noemers die erop staan, geweldig. Distant dus. En hoor ze in de gaten, kom je dokken, maar ze hier dus de Sweet God Animals. Ik zou zeggen, festival, boeken, mooi waar. En dit op de speakers, dan ben je clear. Ik ga naar Jack en Bart. En Jack en Bart binnen van Pater Moeskroen, die 28 maart naar Friesland komen. Hè? Jazeker. Met een speciale voorstelling. Ja, Reserve Belgen. Ja, waar slaat het op? Nou ja. Je klinkt al een beetje Belgisch daar. Ik ben ook een Belg. Ja, ik ben Belg. Nee, Maar sinds wanneer op de reservebank dan? Ja, sinds ik naar Nederland ben Ja. Is dat het een beetje? Ja, ik woon in Nederland. Ja, dat is heel moeilijk, heel ingewikkeld. Nee, we hebben een voorstelling gemaakt over reservebelg zijn. En wat houdt dat in om reservebelg te zijn? En wil je überhaupt een reservebelg zijn? En je ontkomt er dus niet aan. Ontkomt er niet aan, nee. Hoe is dat om met een reservebelg in de auto te moeten zitten? Nou, op zich niet heel erg vervelend. Tenzij hij echt zwaar Belgisch gaat praten, dan heb ik wat meer moeite. Alleen, dan ben je hem kwijt, hè? Dan ben ik hem behoorlijk kwijt. Maar het is wel altijd gezellig en dat draait het natuurlijk om. Humor uit het leven gegrepen verhalen. Wat gaan jullie dat een beetje doen? Nou, het is redelijk autobiografisch, kan ik wel vertellen. Het heeft wel een bepaalde omslag, maar de inspiratie natuurlijk als Bart als echte Belg en dan reservebelg nu. Dat is natuurlijk fantastisch om daar een mooie theatervoorstelling van te maken. Ja, gaat het over het nu of ook over je jeugd bijvoorbeeld? Want hoe lang woon jij al in Nederland? Al 20 jaar. 1 mei 20 jaar. Nee, het gaat over het verlangen. Kijk, we spelen een verhaaltje. Er gebeurt een ongeluk, we rijden iemand aan en in België is het zo geregeld. Die balans moet in orde zijn. 50% Walen, 50% Vlamingen. Ja. En als je dan een Vlaming omlegt, dan moet iemand de plek van die Vlaming innemen. Ik zou zeggen, je moet ook nog even een ander omrijden. Maar... Ja, dat kan ook. Dat is optie. Ja, ik denk dan praktisch. Maar... Oh, verrek joh. We hadden helemaal geen... Maar dat is Fries, denk ik. We hadden helemaal geen voorstelling hoeven maken, joh. Dat is heel simpel. Nee. Ja, ruim je er nog een op. Ja, en met dat dilemma, zeg maar. Ja, precies. Dan zijn jullie toch een vreedvolkje. Ja, ik kom uit de woorden. Ja, hartstikke mooi, man. Maar goed, daar is dat hele verhaal, je muzikale verhaal eigenlijk opgebouwd. Ja, klopt. Ja, maar dat doen we in de winter. Spelen we de theaters. Hè, en in de zomer is het hossen en bier gooien. En feest maken. En dat doen we in het theater trouwens ook. Maar de balans is precies goed zo, zeg maar. 28 maart in Vlaanderen. Jullie gaan spelen. Welke 2 nummers gaan jullie doen? Nou, we eindigen met Joost. Dat denk ik ons wel leuk. Ja. Maar in het theaterliedje, ik ben dus naar Nederland verhuisd. En in het liedje Joost zit de naam van mijn vrouw. Die heet Ida. En dat vindt ze niet leuk. Dat vindt ze verschrikkelijk zelfs. Dat ze de aandacht... Dus we hadden nu een liedje gemaakt met Ida Nijg. Want dat is haar achternaam. Dus haar hele naam zit erin. Dus ik hoop dat ik thuis nog binnenkom straks. Maar dit is voor Friesland, zeg maar. Ja. En voor Ida. Niet vaak de naam noemen. Ida. Ja, komt-ie. Nu had ik al een tijdje in dit land gebivakkeerd. En aan wat doodgebloede liefdes had ik mijn lesje wel geleerd. Ik heb het prima naar mijn zin gehad, dus pakte ik spontaan mijn
koffers maar weer in om terug naar Vlaanderen te gaan. Oh, en ergens onderwege ontmoette ik Ida Nijs. Met de kop zat ik alweer in Vlaanderen. Ik denk dat ik nog even blijf. Hoppa! Enkele maanden later ontmoette ik haar weer. Ik kon het niet geloven, ze was nog mooier dan de vorige keer. Ik was weer overdonderd, getroffen door een bliksemschicht. Dit noem ik geen toeval meer, dit is liefde op het tweede gezicht. Oh, en ergens onderwege ontmoette ik Ida Nijs. Met mijn kop zat ik alweer in Vlaanderen. Ik denk dat ik nog even blijf. Hoppa! Maar dit keer was het raak. Ik kon mijn slag wel slaan. Ik heb geen reden meer om terug naar Vlaanderen te gaan. Want ergens onderwege ontmoette ik Ida Nijs. Met mijn kop zat ik alweer in Vlaanderen. Maar ik denk dat ik nog even blijf. Oh, ergens onderwege ontmoette ik Ida Nijs. Oh, wel is het leven nog zo mooi in Vlaanderen. Ik denk dat ik nog even blijf. Ik denk dat ik nog even blijf. Oh, ik denk dat ik nog even blijf. Woe! Dankjewel. En deze is Joost. Carnaval achter de rug. En trouwens Brabant, dus een klein beetje carnaval in Friesland. Komt-ie. Ik zat met Joost in de kleuterklas en toen al wist ik dat hij anders was. Hij ruilde zijn stoere auto, besteeg de poppen en de make-up van mijn zus. Want Joost is anders geaard. Ja, Joost is anders geaard. Hij is wel lekker zichzelf, dat is zeker wat waard. Joost is anders geaard. Toen we 14 waren kwam het echte werk. De meisjes en de jongens spraken af achter de kerk. Ik zoende er met Karin, met Christel, met Claire. En Joost las met Ida in de flair. Want Joost is anders geaard. Ja, Joost is anders geaard. Hij is wel lekker zichzelf, dat is zeker wat waard. Joost is anders geaard. Hoppa! We werden ouder en volwassen en bovendien had ik Joost zelf al in geen jaren meer gezien. Toen las ik op een dag tot mijn verbazing in de krant dat Joost was betrokken bij een brand. De oorzaak was de bliksem en de storm. De omvang van de schade was enorm. Het was een wonder, zo stond er genoteerd. Iedereen was geëlektrocuteerd. Behalve Joost, behalve Joost, behalve Joost. Friesland uit volle borst, want Joost is anders geaard. Ja, Joost is anders geaard. Hij is zo lekker zichzelf, dat is zeker wat waard. Joost is anders geaard. Ja, Joost is anders geaard. Ja, Joost is anders geaard. Hij is zo lekker zichzelf, dat is zeker wat waard. Joost is anders, Joost is anders, Joost is anders geaard. Hoi! Pater Muskron, we praten straks nog even. Dankjewel in ieder geval voor deze beide live nummers. Wij gaan nog even praten over de vaststelling 28 maart in Franeker bij deze beide heren. We beginnen eerst naar het Nijs. Friesland kiest. Op woensdag 20 maart gaat Friesland naar de stembus voor de verkiezingen van Provinciale Staten. Wordt het CDA weer de grootste partij? Kan de PvdA en Fjouwer hier oppositie weer op het plusplak nemen?
En wat doen nieuwe partijen als Provinciaal Belang en Forum voor Democratie? In Friesland kiest de uitslagen, eerste reacties en de analyses. Waar zit de jong 20 maart van 8 uur aan live op radio en van 10 uur aan ook op televisie? Friesland kiest bij Omroep Friesland. In Friesland hebben wij het goed vaarkoor. En binnen we goed vaarkoor. Dat moet zo blijven. Ik ben Sanne de Rauwe. Stem 20 maart, CDA. Wat doen we maar de Wienmond? Hoe moeten de subsidies van cultuur verdeeld worden? En komt er een vluggere trein naar de Ronestad? Hoe de partijen hierover denken, zul je in het listloekersdebat van Omroep Friesland. Live uit het provinciehuis in Ljouwertwaai. Friesland kiest. Het listloekersdebat. Tiesje 19 maart om zo'n uur. Bij Omroep Friesland op televisie en de Omroep app. En heb je het mist? Zorg dan de herhaling om 9 of 11 uur. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het je nog doen. Een strak gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswensum.nl 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. In Amsterdam zijn 2 mannen aangehouden in verband met de aanslagen in Parijs in 2015. De 2 verdachten van 29 en 31 jaar zouden zijn betrokken bij de levering van automatische wapens en explosieven aan de terroristen. In de woningen van de verdachten is beslag gelegd op computers, documenten en mobiele telefoons. 1 man zit vast, de ander kan vanwege zijn gezondheidstoestand niet worden vastgehouden. Op het Malieveld in Den Haag demonstreren tienduizenden leraren voor minder werkdruk en meer salaris. Volgens de Algemene Onderwijsbond en de politie zijn er 35.000 tot 40.000 demonstranten. Veel scholen hebben moeite om aan personeel te komen of vervanging te regelen als een leraar ziek is. Vandaag is voor het eerst dat basisscholen, middelbare scholen, mbo, hbo en universiteiten samen staken. In het Limburgs Museum zijn 2 Keltische muntschatten gepresenteerd. Die zijn gevonden op verschillende plaatsen in Sittard-Geleen. De munten dateren uit 51 voor Christus, de tijd waarin Julius Caesar in Nederland vocht tegen Germaanse stammen. Hij beschrijft die tijd, maar er werd altijd aan getwijfeld of Caesar echt in Nederland is geweest. Volgens het museum bevestigt de vondst dat nu. En zwemster Kira Toussaint heeft een schadeclaim neergelegd bij de internationale zwemfederatie FINA, omdat ze ten onrechte werd verdacht van dopinggebruik. Haar advocaat zegt dat het om tienduizenden euro's gaat. Toussaint testte in november positief op het middel Tulobuterol, nadat ze in Peking een wereldbeker had gewonnen op de 50 meter rugslag. Later bleek dat er geen sprake was van Tulobuterolgebruik, maar dat er verwarring was door andere toegestane medicatie. Toussaint miste door de affaire de WK Korte Baan. Het weer, vanmiddag wat vaker droog, soms zelfs zon, maar ook buien. Het wordt 10 tot 13 graden. Morgen opnieuw regen, 's middags in het zuiden weer meest droog en dan is het 10 tot 12 graden. Dit was het NOS Journaal. Even wat WhatsApp, maar dan gaan wij aan. Het is het laatste uur in van Noord in Live. Onder andere bij Gaartse Bosma, Rebel Radio en we doen nog volle en volle meer. Graag gedaan, Alex. Hallo, waterwoners, stormtrotseerders, visfanaten, doorspoelers, oeververtoevers en slootjespiekers. We mogen weer stemmen. Woensdag 20 maart zijn de waterschapsverkiezingen. Hoe we in Friesland omgaan met water, daar hebben we allemaal invloed op. Die stem, dochterta. Sjog op wetterskipverkiezingen.nl. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Op 20 maart kiest u via de Provinciale Staten de nieuwe Eerste Kamer. En beslist u of Rutte door kan gaan met het huidige beleid. Forum voor Democratie wil de immigratie aanpakken. Stoppen met het onbetaalbare klimaatbeleid en de koopkracht drastisch omhoog voor iedereen. Stem Forum voor Democratie op 20 maart. Goedemiddag, ANWB Alarmcentrale. Hallo, goedemiddag. ANWB Verkeersinformatie. Middag. ANWB, wat kan ik voor u doen? Goedemiddag. Namens iedereen bij de ANWB, maak er een mooie dag van. Waar je ook heen gaat.
Wij gaan met je mee. Meld je vandaag nog gratis aan voor ANWB Parkeren. Daarmee wordt parkeren goedkoper en makkelijker. Ga naar anwb.nl/ANWB Parkeren. Ik ben Henk Otte. Samen met u gaan wij de politiek veranderen. Het zijn de Wensing voorjaarsdeals. Profiteer tot en met 31 maart van duizenden euro's voordeel. Op de Mercedes B-klasse, GLA en C-klasse. Nieuw en uit voorraad. Dat is direct voordeel en direct rijden. Kijk op mb-wensing.nl of kom nu naar onze showrooms en maak daar uw voorjaarsdeal. Dat is Wensing. Aangenaam. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oerleweg van Noorderwien live aan. Ze maar Rebel Radio, NNB, verbonden met hun eigen album. En Gaatse Bosmaiers hier, die is iedereen al hoort verwelkomen. De man van Pater Moeskel, kom er nog maar even bij. Ja, want ik hier Bart en Jackie krijgt te spelen. Op hun plak staan al volledige NNB te soundchecken. Jongens, wat klonk dat geweldig zo net. Ja, sorry. Ik zit met verwondering. Ja. Ik zit nog even naar de soundcheck van net even te luisteren. Ik ben nog eventjes afgeleid. Ja, ze hebben nog wel even. Ze moeten vanaf 3:30 spelen. Maar toch even praten over de voorstelling, jongens. Hoe gaat dat bij jullie in het werk? Want hoe groot is de band eigenlijk, Pater Moeskel, tegenwoordig? Wij zijn met z'n 5. En zo oorspronkelijk zijn we begonnen met 7 man. En in de loop van de tijd zijn we gewoon steeds kleiner gegaan. Dus we zijn nu met z'n 5. Maar we hebben nog net zoveel, dan wel niet meer instrumenten bij ons. En nou ja, we hoorden het net al even. De pret, de lol, daar gaat het om bij jullie. Hè? De pret om te spelen. Ja, als er geen pret meer is, dan stoppen we ermee, toch? Ja, nee, dat is een beetje de kenmerk van de band, toch? Ja, zeker. Ja, die vrolijkheid die proberen we ook in de zaal te gooien, zeg maar. Ook al ben je zo chagrijnig als wat, als je bij Pater Moeskel bent geweest, ga je altijd vrolijk naar huis. Dat is ons streven en dat lukt elke avond weer. Dus dat is mooi. Hoe is het om onderdeel te zijn van een band die in 1985 volgens mij al opgericht is? Nou, ik zal het sterk... Een beetje dubbel in het verhaal, hè? De zoveelste generatie. Ja, want ik zal het sterker vertellen. Ik was nog niet eens geboren toen de band werd opgericht. Dus het is voor mij helemaal mooi. Maar... Instituut. Ja, nou, ik vond het ook een voorrecht dat ik gevraagd werd om auditie te komen doen bij deze band. En dat ik nu onder de gemeente mag scharen, zeg maar. Hoe lang zit jij erbij? Ik zit er nu ongeveer 1,5 jaar bij. Ja. Het is echt een pretje. Ja, mag ik wel zeggen. En jij als reserve-Belg? 2003. 2003? Ja, hoe jeutje, ben je veteraan? Bijna wel. Nou, op één na de oudste, zeg maar. Ja. Er is nog 1 oerpater van het begin, dat is Martien van Oosterom, de accordeonist. En die zit er al, hoe lang? 35 jaar zo. Ja. Heel oud. Heel oud. Ja, hij is ook heel oud, dus hij is ook heel oud. Hoe gaat het ontwikkelen van zo'n voorstelling eigenlijk bij jullie? Want ik bedoel, het is jouw verhaal een beetje. Beschrijf je dat in je eentje dan? Of ga je met de jongens zitten? Nee, dat is echt een proces. We denken een titel, hè, want dat wil het impresariaat. En dan denken we een titel. Dan gaan we met die titel aan de gang. Gaan we allemaal liedjes schrijven. Dan hebben we uiteindelijk hadden we iets van 40 liedjes. Dus we hebben er maar 20 nodig of 15. En dan vallen er heel veel af. En dan ga je met die liedjes aan de bak. Die ga je repeteren. En dan ga je er een verhaal omheen ontwikkelen. En dat is een soort van wisselwerking. Maar dat doe je echt met de hele band, zeg maar. Dus heel proces. Lol maken. Ja, wel lol maken, ja. Ook wel eens goed clashen, maar dat is alleen maar creatief uiteindelijk. Ja, het moet wel met een beetje spanning in zitten. 28 maart, ja, het wordt een fantastische, vrolijke avond met de reserve Belgen. Ja, wij nemen zeker de slingers en ballonnen in ieder geval mee. En als mensen dat ook doen, dan wordt het helemaal fantastisch. Hey, ja? En als mensen komen kijken, en kom kijken, want het is superleuk. In de foyer doen we nog een kleine afterparty. Dus dat altijd lekker biertje erbij, heerlijk. En dan kun je die reserve Belgen wel toelaten. Jongens, dankjewel voor de komst. Tot de volgende keer. Pater Moeskel, 28 maart, Franeker, Frencher, ja. Hi jongen. Zit ze? Hi. Dag. Hoe is het? Ja, goed, maar dat ik. Is dat bloem of blom? Bloem. Ja, op de luxe manier, hè? Ja, ik had het om het te verfrisken. Stel even de band voor. Nou, ik ben Sietse, dat is Erwin. Hey Erwin, hoi! Ja, en dat is Joris. Je bent ook al even bezig. 2016. Jeetje. Ja, bliksem, ja. Still going strong. Elke week hebben we bijna shows, maar we stoppen nou even om naar je nummers te schreeuwen. Ja. En we hebben naar je videoclip op YouTube, Wildflower, spelen we, zei ik. Ja. Maar nou eerst even hier even. Zullen we iedereen even wekken, Scotje? Ja, man. 2 nummers achter elkaar? Ja, gelijk maar even. Welk begin mee? Ain't No Friend. Iedereen zit nog te praten. Dames en heren, Rebel Radio! Ja!
Haast is 2 nummer. Je moet even wat omprikken. Kom zo weer bij die weer om. 1 minuut pauze, jongens. Kom zo weer bij jou. Zo, dan kan ik mooi even naar Ipe daar. Die kan je mij een prachtig mooi affiche Nacht van Verver toe zetten. Ipe, hoe is het, jongen? Ja, Willem, het is hartstikke best. Kijk. Tja, verleden hier ben je bij de West. Ik denk, nou, dit hier. Ik riep mijn kons weer. Ik mail hem. En ik ben weer welkom. Ja, best altijd welkom, jongen. Hey, wat voor feestje game doen? Wij hadden de Nacht van Verwert. Je had de Nacht van Bozem, maar wij hadden de Nacht van Verwert. Ongeveer de helft zo groot, maar wel zo gezellig. Monte-Janne, zaterdag, 16 maart. Voor de mensen die de verhellingsjoch op snijden, helaas, dat weer dus juist Rianne. Wat game doen? Die ben mooi te leiden. Want we hebben morgen hebben we de Daredevils. Dat is een band die speelt een mashup van ongeveer 130 nummers in oorlogen. Ja, dat is te gek. 5 mei trouwens, die is ik op het Noorderwien podium. Dus wat dat betreft, jou ook die de hoorn, want goede keuze. Maar morgen in ieder geval in Verwert Daredevils. De Daredevils, maar daarnaast hebben wij ook nog een regionale band. Gang is alles. De accordeonist komt van Amelon. En de drummer uit Dokkum. Nou, wat wil je nog meer? Wij hebben ook wat Dokkumers in het programma. Ja. Ja, wil je erbij? Ja, ze moeten erbij. Ja. Maar wat ik nou wil zeggen wil, de mensen die er nog heen wil, neem gauw je keuze. Ja. Ken je het nog? Kaart in de voorverkoop voor €13. Ze zijn er haast terug. Ze zijn er haast terug. Feesttent of wat hoors? We hebben een hele grote verwarmde feesttent van ongeveer 60 meter. De man gaat ploegen om het op te zetten, want het waait, het drikt. Maar het is lukt. Hij is dicht. Nacht van Verwert. Een traditie wat dat betreft. De Daredevils en gang is alles. Morgen zaterdag dus. Hoe laat begint het? Wij beginnen roe aan 9 uur. En dan is iedereen welkom. Ik zou zeggen, kom op tijd, want vol is vol. Bier is net altijd duur, hoop ik? Nee, het is nooit het duur, want het smaakt altijd lekker. No? Hartstikke mooi. Dankjewel, Ipe. Willem, bedankt voor die tijd. Nacht van Verwert. Ik zeg correct, want ik maar even naar de band. Je bent nog aan het soundchecken, jongens, of net? Oh, hij kan wel. Ja, ja. Hoe heet het tweede nummer? Wildflower, onze nieuwe single op YouTube. Rebel Radio! It is a game like an
Rebel Radio. Jongens, alles is verder, maar dit is de gekke band. Ik ben absoluut fan van deze man. Single, YouTube, alles zit er wel op. En van de dus hebben live bus hier in Noorderwien. Gaatse Bosma, hoi. Goedemiddag, hoe is jongen. Best, poerbest, ja? poerbest. Ja, alweer geweldig. Ik ben voor de wekker. We staan voor het scherm van de media. Ja. Hartstikke mooi. Hier wordt alleen bij Bolivar kennis maken. Ja. Bolivar, nog even, weer door het kwarte interviewjes steeds. Even naar dat festival. Hè? Want wanneer is dat ook alweer? Het is op vrijdag 6 juli. Ja. En vrijdag 5 juli en zaterdag 6 juli. En wie spelen er allemaal? Grote namen. Grote namen. Vertel. Grote namen. Mag ik ook straks vertellen? Bluff, dat grote namen. Oh, Bluff grote namen, ja. Ja, fantastisch man. Bossato, grote namen. Hoe is dat om te organiseren? Is dat, in hoeverre heb jij die programmering helemaal bepaald? Bedoelt u... Of zit je gewoon in een organisatie? Nee. Zij hebben ons gevraagd om mee te doen. Ik heb gewoon mijn verhaal gedaan dat ik bezig ben met Foundation. Dat ik in Afrika bezig ben. En dat vonden ze heel mooi. Ja, gaaf man. Ja. Gaatse, leuk hè? Ja, dat is het beste. Ik kom straks weer bij je. Gaatse, hoe is het met jou? Ik zeg spelen. Ja, ik word poerbest, smoor er ook. Geweldig, staat het maar. Ja. Vaak de studio in? Vaak de studio in, alweer met 9 dingen bezig. Ja, wat wordt dit in de laatste nou? Want wij mensen op die doorspraak, dan ben je wel 6, 7, 8 weken fruit, maar... Ja, nee, want we wilden ze de maar zeggen, we komen, ik moest nog erin, we komen en daar ben we dan. Ja, dat vind ik wel. Het zin niet tegen, ga ik vast ook weer wat nees, maar we zijn al wel met dingen bezig. Carnaval hebben we gewoon, carnavalsingel, Utrecht Dramensemen, Gieder Ekkel wij. Waar heeft de carnaval viert? In het zuiden, hè? In het zuiden, over de Hasselt en Utrecht, Leuzen, die kan. Wie dat? Fantastisch, ja, fantastisch. Ik wie echt verleden week van de eerste keer, want ik ben in Snit natuurlijk wel West en Zwolle wel. En hoe verder je komt, het is gewoon, de stritten staan vol. Ja, dat kennen we eigenlijk net intekenen, maar het is eigenlijk, zodat het scootjesiel het feestje is daar eigenlijk het carnaval. Daar kent het mij vergelijken, maar wie gaan net verkleinen het scootjesiel daar. Samen maar wat bescheerd. Ja, fantastisch. Maar het goed is. Wat poerbest, echt super. Ja, ik zie de foto's, ik zie de filmpjes. Ze hebben even een rustmomentje, we kijken naar een excursie. Goeiedag, alle hè? Hoi. Dat weer Rebel Radio. En we gaan Gaatse. Zullen we Gaatse even vragen om een wat rustiger noemer nou? Zullen we een rustig noemer beginnen? Zullen we dat doen? Even een rustig verske koe ik nog maar even. We gaan even op het emotionele vlak verder. Speciaal voor de meesten van de excursie. Live in Noorderwien. En voor die vrouw daar. Voor die mevrouw daar. Hang eens met praat. Die mevrouw daar. Chocolade. Koe ik nog maar één keer in die eigen shit. Dan weer het misschien minder zeer. Doe haast mij verlitten, ik goe als een ben. Sampine, ik ken haast niet meer. De nachten zijn lang en de dagen zijn kort. Us leefde wie samen voorbij. Het viel als wie ik nu alleen op het rad. Want door haast nog net meer van mij. Doe wie rust van mij, de zin van besteed. Mijn tijd leefde ik in een dream. Och kom, dat weer om en bjuw dan bij mij. In die kast hing je altijd nog die kleed.
de zin van bestaan. Mijn dij leef ik in een deel. Oh, oh. Och kom, dat's waarom. En bjuw dan bij mij in die kast. In je altijd nog die kleed. Du bist de zin van mijn bestaan. Gaatse Bos, speciaal voor jou ook, hè? Ja, nou, dat is te gek, hè? Ik ben gewoon een vrouw, hè? Ja, maar waar ben ik maar gewoon een meisje? Nou, zo zit het. En dit maakt je maar een heel gewoon feestje zo. Ja, ik vind je gezellig. Vind je het gezellig? Ja, ja. En wie die oren bent net een hurt voor jou? Nee. Goed zo. Zo maak ik die heren. Geweldig. En Gaats is leuk, hè? Leven jongen. Ja. Hij krijgt nog een beetje jongen, hè? Ja. Hoe heet hij ook? Lolkje. Lolkje, ja. Ja, mooi. Nou, dat weer Lolkje. Gaats is speciaal van Lolkje. Gaats, jongen, 2000 jongetje, maar dat al hier worden? Plangas. Ja. We zetten het nou goed, zo gaan we gewoon terug. Is het wat vol, hoor? Ik bedoel, het is een razend tempo, hè? Ja, het gaat echt. Ja, maar we kunnen volhouden dat er een soort van sport, een soort van beweging, een beetje conditie opbouwen. Dat die ik in het begin heb, maar ik denk, hey, dat valt op in op. Dat is personal coach volgens mij. Personal coach. Ik lees het. Ja, de enige man die beswittelde dat kent. Nee, het is net. Oh, ik toch echt wel een beetje. Ja. Nou, dat weer in het begin. Nou ben ik het wend. Hè? Ja. Maar dan hier het over. Ik zei, ik denk dat het wordt. Dat zie je hier en misschien wel ondernemen, maar ik kom al lang bij die. Ja. Dat zelfs nog Noorderwien elke dag. Ja, in die liedse studio. Mondharmonica, het hier nog. Beetje country-achtig. Country-achtig. Heel wat hoors. Ik weet het nog. Ja, hartstikke leuk. I'm getting old. Mooi, hè? Ja. Zullen we van Lolkje en de club nog even in, hoor? Wie jou en Oga's? Zie jou, Oga's? Gaatse Bos, maar komt-ie! Oh yeah, dit is de laatste, de allerlaatste. Een versje die door alcoholische versnaperingen koopt. Ja. Elsie zit ik op de bank en krijg ik nog toen een slokje drank. Ik zet de tv uit, erin dan bij mijn kroeggitaar. En onderwijs denk ik heel goed mij. Restaurant is de weer een dijk, maar vak het niet, dan is de noer als 12. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, net zo volle, krepien in de holle. Ik vol op bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik zei zal toch, maak het net uit in uw café. Ze schenken je maar terug, als is ik nee. Oké, we jouw gas, come on, hop. En zelfs Ivo Poelsma gaat los, het is net al jongen, nee. Listen to this, come on. Maar een speeldrekker ben ik net. En van een slokje ha ik heb wel verlet. Dus sinds ik nog waaruit, nog een beetje voor onderwijs. En als de kroeg dan ziet waar een sluit. Denk ik, hoe kom ik morgen nou uit? Mijn wekker giert al om een uur als 6. Het is die het refrein, komt ja. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Die net zo volle, krepien in de holle. Ik vol op bed, het is aan maar mooi. Maar wat ik zei zal toch, maak het net uit in uw café. Ze schenken je maar terug, als is ik nee. Oh yeah. Oh. Het is die van de moraal van dit verhaal. En moas betiert ben ik min en viel mij net sabliert, maar ik weet wel hoe het is als er een volgles van mij stiert. Dit is de laatste, de allerlaatste. Nee, ik maak nou echt op huis on. Nee, net zo volle, krepien in de holle. Ik vol op bed, het is samen maar mooi. Maar wat ik
ik mee. Oh jee. Gaatsemans, mijn dames en heren. We praten straks nog even bij hem. Maar eerst het nieuws. Mondje van een landschap, geen energiefabriek. Stem 20 maart, 2 keer FNP. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove. Voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Natuurhuisje.nl. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op, hè. Prettig hoor, die Ergo Comfortstoel van Volkswagen. Een verwarmbare voorruit, dat klinkt best handig. En Adaptive Cruise Control, zeg je ook geen nee tegen. Maar waar het echt om gaat, is dat het nu allemaal binnen je leasebudget past. En die stoelen zitten pas echt comfortabel als je ze niet voelt in de bijtelling. De rijk uitgeruste Volkswagen Passat, Tiguan en Arteon Business Air uitvoeringen. Nu tijdelijk extra scherp geprijsd. Wat wil je nog meer? Kijk op Volkswagen.nl. Hallo, Mark Rutte hier. Heerlijk toch, dat geluid van een groeiende economie. Met het vliegtuig op vakantie en dan lekker laag over de Veluwe nog even zwaaien naar die hertjes. Als het aan Rutte 3 ligt, vliegen de vakantieboeings straks veel te laag op Lelystad Airport. Een aanslag op de Veluwe en Noord- en Oost-Nederland. Stop de lawaaiplannen. Stem stil op 20 maart. Ga naar stemstil.nl. Groei! Haal meer uit je PlayStation met PlayStation Plus. Online multiplayer. Elke maand 2 games cadeau. En veel meer. Nu 25% korting als je lid wordt voor 27 maart. Dan download je direct The Witness en Call of Duty Modern Warfare Remastered. Ga naar de PlayStation Store of Game Mania. PlayStation Plus. Power up your play. VVD en CDA beloven stevast minder immigratie, maar waren de afgelopen jaren verantwoordelijk voor een absoluut immigratierecord. En toen tekenden ze ook nog eens het Marrakesh Immigratiepact. U bent met de neus genomen. Ik ben Theo Hiddema. Met uw stem zetten wij Rutte klem. Stem Forum voor Democratie op 20 maart. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is verder met Oorwin live. Maar is het nieuws uit de provincie verzorgen toch Tieten Science. Een man uit Verwaarde had een werkstraf van 240 uren gekregen omdat er yield achteroordrukt had. De zaak speelde tussen 2012 en 2016. De man wie de waarnemend ponghouder van het dorpshuis. In 4 jaar tijd had er haast €50.000 vertjusteren. De man broekte het yield om zijn eigen rekkers te betalen. Justitie hier een jaar straf in hem eerst, maar de rechtbank kwam met een legere straf, onder andere omdat de zaak al lang op de plankenlijn hier. De Friese Academie in Ljouwert jouwt structureel meer yield uit als dat er binnenkomt. Om dat op te lossen wil directeur Smink reorganiseren en zijn 6 voltijdse banen schrossen. Maar om reorganiseren te kunnen had Smink taalstemming en meewerking nodig van de provincie. De academie had je voor in september een reorganisatieplan inleveren bij de provincie, maar had er nog geen reactie op gekregen, zei Smink. Wij wachten op dat antwoord. We hebben een poortocht dat het misschien verder verkiezingen nog komen zou. We hopen dat natuurlijk nog steeds, maar dat ligt er net echt op. De Hudewien had in Drachten waar problemen zwaargen. Bij de Tjadaflat liet de moerenbeklaaiing van het Tjettelhoes los. De platen voelen in de Grutte Boaterstuin Spiekerdwarp. De brandwacht had de platen losmaken en alles controleerd. In de Boaterstuin wie een gimbeen op dat stuit. Onder de Berkelinen voelen beam op een hoes. De brandwacht had die beam voorthellen, daar ik daar net in verwoenen. In Friesland is vanwege de Hudewien code giel van Krijft door het ontzijzoeren. Verskate fiets- en kuierpaden die protesteren dat de afsluitdijk van 1 april al 3 jaar lang afsletten wordt voor fietsers en kuierders. Het gaat om het Fietsersboen, Wandelnet, het Landelijk Fietsplatform en het Fietssportboen NTFU. De organisatie stuurde een brief van Rijkswaterstaat waarin het zonder oren vreeg je om een kwartere afsluitingstijd. En verder was het fietspad graag IPNH op piekmomenten. Het waar dan. De lucht is beroemd, maar het is wel meer droog. Mogelijk in de zinnen er ik nog bij komen. Er zit een stevige zuidwestelijke wind en het is een graad als 11. Morgen, Rijn en ik weer hudde wind, het 11 graden. Snijn hebben we buien, maar de zinnen is er dan ook aardig bij en het wordt snijn 9 graden. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21
38 68 51. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen over. Een strak gasveld, maar geen drokte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Economische groei is niet de oplossing, maar het probleem. Kies 20 maart Partij voor de Dieren. Heel veel lente in jouw tuin met Quantum. Ontvang nu bij elke bloempot €5 shoptegoed voor je volgende aankoop. Je shopt al bloempotten vanaf €1,25. In jouw winkel of op quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Droom je van een nieuwe badkamer? Laat je dan inspireren tijdens de Badkamer Inspiratiedagen bij Sanidroom op 22, 23 en 24 maart. Sanidroom, de betere badkamer. Snijn in Bureau de Vries. De eerste part van de stelling ben ik het wel mee eens. Maar om nou het wetterpeil der hand op autostem, dat is eigenlijk belachelijk. We hebben ook andere oplossingen nodig. En die moeten we zoeken binnen het watersysteem. Wat docht het wetterschip? Hoe komt het met het groenwetterpeil in het Veengruydegebied? Wat we versilting van groen tjingen. Nou, ik sluit me aan bij het verhaal van de meneer van 50PLUS. Het kan absoluut net zo wezen dat wij het veengebied bij u vergelijken bij het veengebied wat wij dus in Holland zien. Vanzelfs hebben wij in Gisselma een gigantisch voor het zwier wetter. Hoe lossen we een nieuwe, droege periode op? Waarom moeten we stemmen? Alles over het wetterskip en de wetterskipsverkiezings. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. De meesten hebben een kluis met de verkiezings, dus ik zou zeggen, bij Lucium staan. Vanavond de Unis Flyers versus Bulldogs Ligier. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Nog iets jelle hoe het een keer met Noorderwind live. Dus praat aan nog even met Bolivar. Natuurlijk over zijn takkomst. Muzikaal, dat mij wel duidelijk wijzen. Maar met ik even een zijn takkomst gaan. Want ze is de druk met waan een carrière op te bouwen. Sarah Seuterman. Had ze kijkt hier in de gong. Pater Moeskroen al even arresteerd volgens mij. Ja, klopt. Dat zijn mijn helden van vroeger. Dus ik kwam aanrijden in de auto en toen hoorde ik dat zij er waren. Ja. En toen werd ik gelijk weer helemaal enthousiast en warm ervan. Dus ik heb ze even gauw omhelst en even een leuk promofilmpje opgenomen. Ja, en 28 maart dan komen ze hier naar Friesland. Dan ga je meedoen, geloof ik? Ja. Ik ga dan een liedje meezingen met ze. Superleuk. Hebben we net afgesproken. En want de 29e. Ja. Is het zover? Daarom ben je hier ook? Ja, daarom ben ik hier ook. Ja. Sta ik daar als afgevaardigde van Friesland in de Grote Prijs van Nederland. Wow. Waar ga je spelen? In de halve finale staan we. Waar? In de Q-Factory. Oké, in Amsterdam. In Amsterdam. Ja. En we staan best wel vroeg, heb ik vandaag gehoord. Dus dat is heel lekker. Dan zijn we er ook in één keer vanaf. We kunnen wel lekker het op een drinken zetten. Ja. Nee, het wordt super tof. En ik ben een bus aan het regelen. Oh. Om al die Friesen in te voeren. Want het is zo, je hebt daar publiek nodig. Je hebt gewoon publiekstemmen nodig. Die tellen 5 keer zo zwaar. Ik heb ook internetstemmen nodig. Die tellen 1 keer zo zwaar, maar zijn wel heel belangrijk. Ja. Dus wat ik jullie wil vragen is, pak even allemaal je telefoon. Net excursie hier. Ja, en ga even naar Grote Prijs van Nederland. Ja. Deelnemers. Ja. Singer-songwriter en dan Sarah Seuterman. Ja. Ik ben bezig met een website intussen. We zijn nog met allerlei dingen bezig. Maar ik wil dus heel graag die bus vol krijgen. Ja. Dus als je mee wil, meld je even aan. Via Facebook, zoek mij op. Sarah Seuterman. Of zoek Willem op. Of Omroep Friesland. Laat weten. Ja, ik wil mee in die bus voor een leuk feestje. De hele avond naar Amsterdam. Hoppa, inladen. Wat hapjes erbij. Kaartje erbij in. Hopsakee. Moet gewoon kunnen. Regina die zegt nog iets tegen mij. Het wordt inclusief. Het wordt waarschijnlijk €30. 28 à €30. En dan ben je dus heen en weer naar Amsterdam. Heb je een hele avond feest. Maar Regina gaat ook mee? Op de Grote Prijs van Nederland. Gaat Regina gaat mee. Die gaat vlog in de bus. Ja, die gaat vlog in de bus. Sarah Seuterman gaat dus naar de hele finale van de Grote Prijs in Amsterdam. Worst mij. Zorg even op internet en meld die €30. En dan krijg je gewoon een hele leuke dag. En dan hopen we dat ze terug in naar de finale. Binnen of meer Friese finalisten komende weekend nog wel te spreken.
Want Alex van het Jervin, de rapper, doet mij om de grote prijs. Ik hoop dat het lukt. Sowieso even naar die grote prijs gaan om te stemmen. Dat is al, dan help je me al enorm. En dat kan vanaf vandaag al? Dat kan vanaf vandaag al. Wauw. Bolivar ooit meegedaan aan de grote prijs? Ik heb meegedaan aan, nee, niet aan de grote prijs. Wel meegedaan aan Hollands Got Talent tot finale. Ik heb meegedaan aan Idols tot halve finale. Ik heb het wel gedaan hoor. Maar dan gewoon lekker met je eigen band nu? Ja. Ja, man. Superband uit Afrika. We proberen de kleuren te geven. Dus zeg maar de Europees-Afrikaanse, de mengsel eruit. Gewoon een beetje. Ik kom straks nog eens een keer bij jullie terug. Kun je nog een keer reclame maken, Sarah? Komt helemaal goed. De Grote Prijs van Nederland. Ik ga even naar over toch hoe verschillende culturen gaan. Naar een Friestalige band. Die ik al hier helemaal te gek vind. Soms versterkt. Maar je wordt weer een alle kanaal nog bezet. Ik zeg, kom dan even een liedje akoestisch spelen. Nou, dat hebben we weer. Nationaal. Dag, hoi. Ja, liedje. Neem je dit liedje akoestisch? Ja, wel een beeldtroep mooi, maar ja. Geweldig. Stel even de band voor. Wilto, Sarina, Johannes, Kees. Gasbitter. Nou, hartstikke mooi, maar goed zo. Meisje Veven. En de CD-presentatie. Het komt er haast om. Kom dus nooit, Tibara, Jouren, St. Patrick's Day. En dan wordt het vierde? Wat is dat voor volgende album? Nou ja, Frieske Rovers. Ja, Frieske Rovers. Wat is het verhaal? Oh, die heeft hem al. Oh, dat is ook wel eens mooi op de eerste, ja, best let, ja. Ik leer hem even zien, dames en heren. Prachtig mooie vakhond. Waar die tekenen? Pieter Hoekstra. Oké. Er zit zo'n creatieveling hier uit Lauwert. Ja. En tekenen, verven of? Ja, ik weet niet wat hij doet. Hij doet van alles. Hij wil mooi maken. Ja, mooi maken. Wat is het verhaal van deze plaat? Nou ja, dat is ooit hebben we die vorige plaat hier een jaar litten. En die zei van, je bent de Frisian Rovers. En zo zei het naar je albumnaam Frisse Rovers. Zou ben je de studio ook indoken? Nee, die nummers, die streutelden hier en heen. En eigenlijk is dat wel de lijn van de nummers. Ja. Een beetje de verzamelde werken van de Oranje Jaren dus? Nou, van de laatste 2 jaar of zo weten we al wat verdogen. Nummers die stro. En ja, het stroproces zit altijd er natuurlijk. Ja. Lang in de studio zitten of niet? Nou, dat is dubbel impact in dit jaar. Ja. Nou, 2 weken. Goed. Man, in woorden, dat we samen kleren door je studio. Ja, ik kan in de woorden ben we altijd samen kleren, jongens. Tolve nummers staan erop. Wij willen even live jaren. Santje en Maart, dames en heren, zet er vast in mijn agenda. En dat wordt het net al te lang meer. Taibara, de jouwer, de CD-prestatie. Hoe let en wat, weet ik al niet meer. Kom Neues Paradijs, op ziek, Neues Paradijs. Want wij komen van de vliegers, schat voor mijn goud. We willen het, dit is niet de man. Nee, bij jou en in Beliers en wij kunnen geen berouw. Maar het schip vol, in de weg van wal. Robbers, piraten, wat zie in de gaten, wat een vijand, die lijkt op het voeren. Dus vliegen, skut en bommen, laten we de kant
Alsjeblieft. Volgende nummer. Nou, je doet blikjes. Al die blikjes hier in Friesland. Ja, ze heeft al een blikje kocht. Voor alle veteranen en nou ja, die alles Tevens, het is even een walske. Oh ja, rustig met me, rustig. Wat een vraag van Timmy wat rustig spelen. Timmy, wat is ik? Voor de excursie. 1, 2, 3, 1, 2, 3. In het dienst van de zwarm, het leven wie mooi wie je jongen bent, vol goede moed. Zijn hart en hem meer, zijn mem is al in hem, hij zwaar maar haar al te goed. Op een zusterendij, het wie
NNB, album Frieske Rovers. Dus komen de snij presenteren op een jouwer. En daarna doen we nog wat meer op Nopop, zeg ik, festival. Ja, Nopop. Plaats een Steefestival natuurlijk. Dat wordt het nice festival hier in Friesland volgens mij. Nou ja, er zijn toch mooie dingetjes voorbij op je kroegfeestjes. Nou ja, speel je. Tot de volgende keer. Jongens, de volgende keer versterkt, maar dit weer al fantastisch. NNB, live in Noorderveen. Ik weet jou. Ja, mooi. Bolivar. Ja. Feestje bouwen. Ja. When do you go back? I'm going back tomorrow. I'm flying to Berlin, and from Berlin I'll take my flight to Tanzania on Sunday. Then busy times? Yeah? Back home, busy times? Yeah, Sunday? The busy time. Nou, drukte dus. Okay. All right. When I go back home, yeah, I'll take much time to prepare the festival. Yeah, because as I said, it's coming very, very soon on 31st of August. Zaterdag 31 augustus gaan we dat eigen festival zeg maar, organiseren in Lelystad. Maar we zijn vanavond ook uitgenodigd bij Luid het Weekend. Bij Radio Lelystad in Lelystad. Leuk man. Thank you. Sarah, nog één keer. Grote prijs van Nederland? Grote prijs van Nederland. Deelnemers, Sarah Seuteman. 29 maart. En hij heeft al gestemd en komt kijken. Nou, als je zijn handtekening wil, sowieso komen. Op die bus! Gaat ze nog heel snel. Waar mag ze dit weekend spelen? Van Jan en Bruinhoft en morgen, eerste maar. Eetcafé Het Breed. Al hier komen. Plangaas. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Willem, dankjewel. Rebel Radio! Yo! Speel je!